wel. Want waar wie als eerste hier op een mar? Ja, hij wie van de morgen als eerste op een mar en kreeg als laatste gongen erop. Wat zou je dat? Nou, die ben zo gedreven om dat kampioenschap van vorig jaar dat ze dat wegpakken. Ja. Denk je dat? Ja, zelfs. Dat is hun instelling en dat is alleen nog maar te waarderen. Maar die lieten niks aan het toeval over. Nee. Maar aan de andere kant zo'n je deze kinderen, want het is weer een walstart. Ja. Daar hebben we voor Lotte. En het scootje met startnummer 1, dat is, nou let het nou, krijg die favoriet wezen. Dat is Jenne Woord, Sibere van de Wisga. Ja, nou, de lotting weer zat dat ze juist op een veenhoop 14 in de wien. En Joert maaien ze dan als eerste. Nou, dat is toch geweldig? Nou, dat is zeker geweldig. En hierdoor had je weten dat ze juster op een veenhoop van het 14e plak heel knap hierdoor naar voren te zien. Nee, plak nummer 2. Het scheelde niks of ze hier woon op een veenhoop. Ja. En nu mogen ze de starten van plak nummer 1. Ik zou zeggen, kat in het bakje. Dat moet nog. Maar ze lezen daar, ik zie daar alle meesten lezen en Jenne Woordleiter als voorste. Ze moeten alle keer de gaffel op dek, de zeilen op dek en straks dan klinkt het startschot. En dan als eerste zo gauw mogelijk dat zeil omheen. En draaien onder die lier, tuig omheen. De boom 1 keer in de kant en dan zien dat die oren hun net op een kont varen. Nee, maar daar hebben ze op getraind en ja, zij zijn daar gewoon traditiegetrouw, ik wil eigenlijk misschien wel het beste in, Jenne Woord. Ja, ze meten dat gewoon van in hoeveel seconden houden we hem omheen. En hoeveel seconden ben dat? Want Dini zei juist, nou ja, 24, 30. Maar ik heb zelfs het idee dat Jenne Woord het misschien wel in 15 tellen omheen gaat. Nou, dat is hartstikke raar. Maar al haast maar 4 seconden Jenne uit die oren, dan pakt hij een skip al wien. En dan vat er al. En dan best krek even onder die flap van die oren best uit. En dan kerst vrij zielen. Ja, dat is al hier in de lange sleet. En dan moeten ze dus via de volkensleet. Nee, ze moeten eerst door de Zonnemar. Eerst door de Zonnemar en dan hier naar de volkensleet. Volkensleet. En dat is het vaarwetter, maar op naar grauw. Maar wat is nou de tactiek? Als je voorop lezen, wat is dan nou de tactiek? Wat moet Sibere van de Wisga doen? Zo gauw mogelijk zijn dat er die gang krijgt hier op de Zonnemar. En dan onder die oren skippen wij bloeien. En als die proberen omheen te kniepen, dan moet hij mij. Maar omheen kniepen heeft je net volle zin, want dan is hij in de luiten van de bjeppen. Ja, maar dat is heel lastig, hè? Er heeft natuurlijk al die luiten en al die onjiptes. Ja, er zit ik nog een onjipte. Maar goed, dan moet ze het zwart maar goed omheen dwan. Het zwart in de modder slepen litten. Ja, dat weet je, dat remmet, dan komt ze er net vooruit. Ja, maar dat is heel Sibere van de Wisga toch wel weten, want die wennen je. Ja, die had je langer nog oefenen en traint. Die kennen dit wetter als een broeksboezen. Ja, wat is dat voor ploeg, die ploeg van Jenne Woord? Want ja, Jenne Woord doet het heel knap en die zit nu gewoon op het tweede plak. We hadden nog maar 2 wedstrijden hoorn, maar het zit er heel knap bij. Wat is dat voor ploeg? Ik vind het een prachtige ploeg. Just de Jong, we hebben nog even bij hun in het feest geweest. En als juist al die jonge jongens, heel gedreven, maar echt een hele jonge ploeg. En hier gewoon uit het dorp en uit de Orge. En dat is prachtig, dat zo'n ploegje. Is het een feestploeg? Nee. Het is een serieuze. Het ben Sielers. Het is een hele jonge ploeg. Ja. Er zit net een oort nu bij. Nee, sokken als ik. Nee, absoluut net. Een jongen gedreven. En Siberen, die heeft ze geweldig goed motiveert. Perfect. Ja, maar zou het dan examen kunnen, Agen, dat onder een van deze wedstrijd, onder een van deze midden, dat Jenne Woord, want die heeft dus nou startpositie nummer 1, staat tweede in het algemeen klassement. Grauw het startpositie over, zit 1 in het algemeen klassement. Dat onder een van deze midden dat we een nieuwe klassementsleider hebben, Jenne Woord. Die kans bestaat voor zelfs, en dat heeft er alles mee te krijgen wat Grauw doet. En nou, wat ik juist gezien heb van Grauw, die kregen zo'n mooi ziegertje daar bij de Jerdansbregen. En toen zeiden ze, ja, dat is gelokt. Nee, dat had er schoen. Je had weten des. En dus Grauw moest ook net uitpoetsen. Grauw die zielt dus gewoon weer heel stiekem naar voren. Die kans zit er wel. Nee, dan moest Grauw net uitpoetsen. Maar jouw Jenne Woord joert een goede kans. Op de dijoverwinning. Omdat ze als eerste fut binnen. Helder. We gaan even naar Atje Brunsma, dat is de wedstrijdleider. En zij vertelt eventjes welke baan ze er Joert inline hebben. Noordwestbaan, die ken ik mooi voortvaren. We hebben geen sleepstart. En het is iets wetter, dus de cruisraken ben misschien ietsjes minder, maar we maken er een mooie dag van. Ja, en dan starten ze in de lange sleet, dan gaan ze de Zonnemar op. Hoe verder? Ja, en dan gaan ze de Volkensleet in 3 tonnen om en dan hebben we nog 2 tonnen in Zonnemar. En dan weer om naar de Volkensleet. Ja, en dus
Misschien gaan we nog een route een beetje oostwaan, maar dit is het plan. Dan hebben we het letter vanzelfs. Dus dit hier kennen ze net door de oelekrieten. Zou dat nou liek het net, maar je weet het nooit. Ja, dat zou de wedstrijdleider Atje Bruinsma. Dit is de enige vrouwelijke wedstrijdleider, hè? Ja, mooi dat Atsje dat oppakt hier in Jennewaard. En het mooie is, zij vat maar het commissieskipje voorop. En haar man, Peter Toering, zit voor op het scootje van Jennewaard. Dus we zijn Peter moet alleen maar achter zijn vrouw, de wedstrijdleider, onvaren. En dan komt het goed. En natuurlijk komt het goed, maar het is wel een beetje een mannenwereldje, hè? Die hele zielerij. Jawel, maar dat hoeft niet zo, want bij die... Ja, maar dat doet wel blikken, omdat zij de enige is dus. Jawel, maar bij de IFKS hebben ik een hele goede wedstrijdleidster. En dat is net zijn dat dat mannenwerk is. Nee, dat wil ik helemaal niet zeggen. Of insinueer ik dat? Nee, maar ik vind het fijn dat Atsje dat hier oppakt en die ziet dat het hartstikke goed. Hup, Atje. Alsjeblieft. Goed zo. Dan eventjes hoe de route staat hij er nou in luidt. Want Visit spietig, want we kennen dus net bij Prins Hofdel. Ja, bij het hotel langs. Dat wordt heel lastig met deze wien. En natuurlijk kunnen ze de Savoire wien langs varen. Maar dan moeten ze daar door de oerlekrieten weer omheen. En dat is achter de bjemmen. En als die wien krek wat draait. En het wolnet. En skippers zitten daar met de geek en het hele spul in de bjemmen. Dan krijg je rare protesten. En dan kunnen de skippers later protestje in de wedstrijdcommissie. Nou, het wie oneerlijk. En dan wordt de wedstrijd ongildig verklaren. En dat wil je natuurlijk nooit. Dus ze kiezen voor zekerheid. En dat is van de Lange Sleert, Oer de Zonnemar, Volkensleert. Dat kunnen ze allemaal goed bezielen. Als de wind trouw draait, als er echt meer nog naar Noord-Noordoost, dan kunnen ze voor het hotel langs. En dat is het allermooiste, dat de meesten ik in het dorp al die scootjes er langs komen. Ja, maar dat is dus net de verwachting. Nee, maar ik ga hem straks zien hoe te draaien die wien en nowhere. Dus juist dan al die vlaggen, dan komt er een bui en dan staat er haast heks hier op een mar. En dan draait die wien weer, dus daar gaat die skipper straks. Oh, wat krijgen ze daar een lijst van, maar wat kan je er van profiteren? Als je krijgt zo'n vlaag oppakken, nou, dan kan je een heel eind de Lange Sleert inzielen. Ja. Maar goed, we kunnen filosoferen totdat we van ons wegen aangaan. Er is maar natuurlijk maar één die er echt verstand van heeft. En dat is Jan Jonkman. Jan, hoe komt het mij het waar? Nou, we hebben hier daar een afwisseling van wolken en zinnen. En met een matige noordwestenwind en krijgt 3 tot 4. 6 maal zo'n jochen tot 10 knoopjes. En uitzetten dan 14, 15 knoopjes uit het noordwesten waai. Dan moet het vanmiddag maar doen. Maar we zorgen hier dus achter dus ik wel weer enkele stapelwolken ontstaan. En die kunnen weer uitgroeien tot een bui. En dan heb je weer een andere windrichting en een andere kracht. Nou ja, zeg eer vetjend. We moeten hier maar skipperie tussen de buien terug. Ja, dat zei Jan Jonkman. Nou, nog even, want we hebben nou de eerste 2 wedstrijden hebben we gewonnen. Nou, Joet nog op Jennewaard. De miskippers die zeiden van ja, je moet die eerste 3 dagen die moet je gewoon letterlijk oerlipje. En dan ga je het grote wetter op. Maar er zijn natuurlijk al een aantal scootjes. Waaronder hier het scootje van Ljouwert. Die hebben behoorlijk de bek zetten te pakken. Ja, dat is... ik moest zeggen, het is all in the game. Er moet één lijst worden. En ik hier net verwachten dat het jouw wezen zo. Dat is de topfavoriet van de topfavorieten. Ja. Maar goed, als het zijn wordt, jongen, deze eerste 3 wedstrijden, het is een lotterij. Dat vind ik net helemaal weer. Want door Jos dan toch wel weer juster dat de mogelijkheid is dat je van 14 de tweede worden kennen. En dat een grauw Sammer even weer naar voren en eerste wordt. Dat wie van tevoren ik net voorspeld. En dat kerst nog van de mee hier op Jennewaard. Ik net zei ze. Is het misschien wel zo dat je deze kinderen van het wie juster makkelijk om van de achterrij naar voren te zien, dat wie makkelijker als dat het Joet is? Ja, op een veenhoop hier is het meer ruimte. En hier haast het Lavierien en de Volkersleert zou er nou uit. Dan kerst een mooi hele windzielen. Dat is machtig, maar dan moest ik onderwijs toch egaal, maar die orenskip en rekening houden. Dit is heel moeilijk zielwetter en daarom vind ik dat ik eigenlijk wel waardevol. Want die skippers, jongen, wat vergt dit een skipperskunst? Draaien, krek op het goede moment, inschatten. Sjen, waar komt de wind bij achter die bjemmen? Waar zit die ondiepte en waar maakt ik dan de draai? Dus dat is absoluut hogeschool wat die meesten hier van een beetje presteren. Het bent toch echt geen koekenbakken, zagen? Nee, maar op een romwetter, mooie lange grutte slagen op een snitse maar. Dat is toch wat oors. Dit is echt... Je vind ik vakmanschap. Ja. Nou, nog even naar je Willem Zwager, want die had natuurlijk een behoorlijke, een dreun te pakken kregen natuurlijk op de veenhoop. Als je als laatste eindig je en je jerft van tevoren toch bij de favorieten. Hoe hij slept, hè, Willem Zwager?
Dat weet ik net. Maar als straks na de 4 wedstrijden hij de minste ouw trekken en dan trekt er deze ouw. En dat er dan verder egaal goed zilt. Ja, maar dat snap ik. Maar dat je dus nou al heel betiet in het kampioenschap, maar je deze wedstrijd dus al Loeken van de Veenhoop. Hij wie van de Moorn echt net bij de wedstrijdbespreking. Zodat het misschien maar te krijgen hebben. Nou, dat zal ik net zeggen, want... Dat zei ik het. Het heeft er mij te krijgen, denk ik. Nou ja, goed. Natuurlijk is dat waardeloos als je verdikken in de tweede wedstrijd al 14 punten krijgen. Maar hoe komt ik een orenskipper voor een PE-linie hier naar de tweede wedstrijd en een protest en een keer lezen. Dus het kan de beste hoe komen. Ja, maar als het bijvoorbeeld Douwe Visser hoe komt van Grauw, die hier ook minder staat op zijn eigen thuiswetter, die bloot altijd restig en zielt gewoon weer naar voren daar. Ik moest nog maar even wachten, want Willem Zwager die komt er nog wel, maar Ljouwert. Ja? Ja. Je mag hem nog net oorschreeuwen? Nee, absoluut niet. Moest je zien wat een ploeg dat is en hoe dat skip rint. Goed zo. Dan nog even... En wacht even, en een goede adviseur. Ja, jongen, dat vind ik machtig. Pieter-Jan Postma, die zit bij Willem. Nou, jongen, dan ga je een topzieler. Dat is absoluut mijn Olympische ondervinding. Trouwens, het koelwollen zou wezen dat er een bui komt, Hagen. Wat had dat ook nog invloed op de wedstrijd? Nou, de start werd nog moeilijker. Het is net meer helemaal voor de wien. Ze moeten zien dat ze er bij die Walwijk komen. De wien die staat nog wel net heks op een lange sleert. Maar best moeilijker als voor de wien. Ja. Oké, en nou denk je dus dat Jenne Woord leidt had een startnummer 1. Ze hebben er behoorlijk op trainen. Ze zijn de beste. Ze kennen het als allerbeste om dat tuur om heen te draaien. Dat kiest hij als Gienoor. Dus de verwachting is gewoon dat Jenne Woord als hier als allereerste hier de Volkensleert op draait. Als een speer komen ze hier hoe de zon maar. En dan draaien ze hier de Volkensleert in. En goed zo. Nou ja, ik ben eigenlijk heel erg benijd. Verrast het die eigenlijk dat Jenne Woord het zo goed doet? Nou, ik vind ze altijd wel goed, maar... Volgens die je net? Nee, ze ha ik een heel soort pechhand. Absoluut. Pech. Als je altijd pech hebt, dan, dan riekt het naar onkunde. Nou, dat zal ik zeker net zeggen. En degene die het altijd wint, dan riekt dat ik net naar gelok. Nee, dat is kunde dan. Als je altijd wint, dan heeft het niks met gelok uit te stingen. Daarom, dat is zo. Nou, als je altijd pech hebt... Lid dan van een beetje de beste skipper winnen. Nou, dat hoop ik. Dan nog even over die protesten. Want juist er weer een aantal protestsituaties. En dan denk ik van, nou ja, het wordt druk in de protestkamer. En uiteindelijk is het de streek. En dan hellen ze alle de rode vlaggen weer uit de wand. Ja, dat vernuivert mij toch elke keer weer. Ja, nou, op een romwetter en het is een mooie bakboord-stuurboord situatie en het is zo duidelijk als wat. Dan moet je die rode protestvlag loeken en dan moet je het tros zetten ik. En er is geen twijfel mogelijk. Maar op dit wetter, en Rinus de Jong die zei het van de morgen heel mooi. Hij zei ja... Skipper van Jouwste Scootje. Jouwste Scootje. En die had letter, hij zei, in je lulken, verdikken zit u dwars voor de kop en rode vlaggen. En even later dacht er, ach, ze koen ik geen orenkant op en het is ik nog maar de tweede wedstrijd. En nou, hand over het hart, we hel je die vlaggen er weer uit. Oké, dus eigenlijk is nou al de voorzissing van... misschien shoppen ze nou en dan even een rode vlag in wand. Maar omdat het jismelwetter is bij Jennewoord... gaan ze net met de rode vlaggen over de streek. Als iemand bewust een risico neemt en denkt... jongens, de bakboord, stuurboord, maar ik zet hem terug... Dan moet het uitgestraft worden. En de skipper moet ik met mijn sollen litten. Dus dan mag je de rode vlag steen litten. Goed zo. Ik jij het 10 minuten Scott al. Dat betekent dat we... Nou ja, dan wordt het net lang meer. Sterker nog, dan wordt het... nou ja, laten we steeds het 10 minuten. Ja. Ja, toch? Goed zo. Dan wij kinderen even gauw tussenuit. En dan voor de reclame. En dan komen ze gauw als mogelijk bij jou. Waarom? Voor het wedstrijdsverslag hier vanuit Jennewoord. De derde wedstrijd van het SKS kampioenschap. Ontaast. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kortings tot 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort korting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Ah, goeie. Op het wetter ben ik gek op wien.
En Rijn, toch maar in het z'n volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFA op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis hoorn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van uw huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice man. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom waarom hier vanuit Jennewoord voor de tweede wedstrijd van het SKS kampioenschap. We kijken gauw naar uw commentatoren Geertje de Vries en Roelof Bouwmeester. Ja, wij wachten hier op de start voor hier in Jennewoord. Een walstart, krijgt als juster in op Veenhoop. Ik een walstart en ja, daar reis ik net over uitpraat. Over die inhaalrace van Jennewoord. Op het 14e plak starten en als tweede finishen. Ja, dat is een fantastische prestatie. En Sibere van Terwischa vernam ik dat het heel bot libbet in Jennewoord. We kwamen in Jennewoord binnen en ja, iedereen kwam aan boord natuurlijk. Want thuis komen mijn vlag in top is al heerlijk. Ja, want Joert start hier in Jennewoord als eerste. Beetje spanning voor de wedstrijd? Ja, nee. Ik bedoel, we doen altijd ons best en juster komen we gelukkig inhalen. En Joert is het gewoon zwaar dat we voorop blowen. En dat, ja, dan zullen we wat de rest doet. Meer dan dat kan je redden man. Heb ik een beetje getraind op dit wetter en wist een beetje hoe de baan die in komt? Ja, we trainen hier vanaf het begin. In het vaardier beginnen weer altijd. En ja, dus we weten wel waar de hoekjes binnen en waar winst zit en waar geen winst zit. Maar ja, het is altijd wel weer roze hier. En de ondieptes kan van alles. De kerstenslaaf wel krijgen, of krijg net. Dus ik ken alle kanten op en we doen gewoon ons best. We shuttle. We zijn er aardig goed voor in het klassement. Hoe leeft dat onder dij en de bemanning en wat voor gevoel zie je hem nou? Ja, het klassement doet het nou nog net onthouden. We zijn correct 2 dagen onderwijs. En ik bedoel, je hebt vast een mooie dag weer. Tenminste, daar kerst wel gedeeltelijk van uitgaan, maar aan de andere kant, we moeten gewoon zien per dag. En als we nou deze wedstrijd gedaan hebben, ben we krijgen zowat op intreden. Er moet nog een heel soort gebeuren. Nou, ik nog wat het smellere wetter, soort eilandjes, BM, dadelijk zie je wat rommere wetter wat op. Is dat heel oorzielig voor Jemmik? Ja, oors en net oors. Ja, het schip kan alles wel goed hebben. Maar ja, op romwetter heeft ik weer wien die bepalend is voor het feit welke schip een goed erin en welke net. Dus dat kan alle kanten op. En op romwetter hebben wij het ook wel naar zin. En hopelijk kunnen we daar goed zin letten. Ja, je schip rent aardig goed. Hem daar nog dingen niet verloren ten opzichte van Vliegen hier bij Gleeks? Ja, er moest een nijmeester op die orde wie ik net helemaal goed meer. Dus dat is nij. En ja, de turen dat gaat ik gewoon terug. Dus voor de rest net heel veel nij dingen. Maar ja, het rent in ieder geval gewoon weer. Wij hebben een goede stand te pakken en ja, zo kunnen we verder. En hopelijk houden we dat vast. Ja, hij zei het van, we zullen net naar het klassement. Kan ik me wel voorstellen, nooit waar wedstrijden, dat je dan nog net naar het klassement zullen. Maar wij doen dat wel eventjes. Want Arjen en Aage Veldboom, die hinten daar ik al eventjes op. Als Jennewoord Joert wint. En ze starten als eerste, dus die kans die zit er echt wel in. En Grauw, die eindigt wat meer naar achteren. Dat zou Jennewoord die koppositie oornemen kennen. Ja, want als Jennewoord wint, dan komen ze op 6,8 punten. En Grauw het nou 6,9
sorry. En Grauw het nou 3,9. Dus als Grauw treden is, dan komen ze gelijk. En wordt Grauw dan minder als treien, dan pakt Jennewoud die koppositie. Maar dat mag al een nog, Roelof. We staan aan de start van deze derde wedstrijd. Het is nog goed, 3 hele minuut. En dan zullen ze los. Mooi die wal start. Dat wel heel apart, hè? Zielwedstrijd en dan starten van oude wal. Ja, het is net gebroekelijk. Voor de SKS natuurlijk wel. In het algemeen wedstrijd zie je wat minder. Maar het is wel mooi. Het jet bij de traditie, het jet erbij. En de discussie is elke keer weer hetzelfde. Maar ik vind het fantastisch dat het er is. En het is een feit, want ik zit je vaker en dan zit ik te vertellen. Ja, de start is heel belangrijk bij Sion. Hoe je daaruit komt, de eerste tonnen. Want daarna is het volle moeilijker om in te halen. En daar heb je een heel soort invloed op. Maar je wordt even net. Nee. En het is voor iedereen gelijk. En dat hebben ze juist net. En het is voor de ene misschien krijg iets meer gelijk als voor de oren. Want de geluksfactor is wat grutter. Daar hoef ik net moeilijk over te doen. Maar ja, het is onder skippers om gewoon uit te voeren waar ze wel invloed op hebben. En dat werd het geheim van Juwert. Krijgt ze dat het juist weer. En Jennewoud kreeg juist een kans om in te halen. Fantastisch gebruik van maken. En we gaan Juwert zien dat de skippen die Juwert in de achterlijn starten, als die kansen ik krijgen. Maar Denkt dat wat lastiger is. Het denkt ik wat lastiger als Juster bedoel ik. Ik dacht dat wat lastiger weer. Zeker omdat het Juster gong ze voort van oude wal zal lang voor de wiens rekking. En voor de wien komt de wien van achter. Dus een beetje een iep en door, maar ja, die komt van achter. En dan scoot het wat in elkaar en dan ontstaan de kansen. Juwert, zeker als die wien een beetje uit het noordwesten komt, wat de voorspelling is. En ze komen van de wal de zone maar op. Dan zou het samen zijn wezen dat je in één keer de mar op binnen. Dat je voortrennen in plaats van dat ze achterop rennen. En als ze dan het hoekje ombinden, de volk het sleert in. Dan ben ze zeker vrij. Dus ik jou Jennewoud best een grote kans om als eerste bij de eerste tonnen te komen. Daar mag ik wel bij aantekenen dat het voor de skip niet middenveld. Dat gaat wel een beetje in elkaar oprennen. Dus de grootste kans om in te halen zit hem wat mij betreft in het eerste rondje. En misschien wel voort naar de start. Oké. Even voor alle mensen thuis die naar de beelden zeggen. Je bent een wend dat je met prachtige beelden vanuit de loft hebben. Van de drone. Dat is op dit start even net mogelijk. En dat het alles te krijgen met de buien die hier Bob en Jennewoud hingen. Dan kan die drone de loft net in. Dus we doen het met de beelden die op het wetter maken worden. En dat kennen ik hele mooie beelden wijzen. Hier ik goed de meeste schoeien voor de ruim. Want er hing het hier dus weer een bui. En in die bui zit ik wien, hè Roelof? Ja, en ik zoek je de meesten thuis zezen. En ik de meesten hier op wetter als de telefoon bij de hoorn hast. Hier heb je even Google Maps en zie even hoe de lange sleet erin luidt en hoe de volkersleet erin luidt. Want terug die buien draait de wind wat naar rechts, naar het noorden. En dan ontstaat er in één keer een kruisrak op de Zornemar. Maar als die bui weer voort is, gaat die wind wat naar links. En dan ontstaat er misschien wel een kruisrak in de volkersleet. Dus ondanks dat ik van de morgentocht zit net zo vol in deze wedstrijd, zou het samen zijn wezen kunnen dat er een heel soort in zit. Alleen ik had er net zo vol invloed op. Zeg het nou hoe het wetter er hierheen leidt op beeld. De Zornemar, ja de start is dus in een lange sleet. En dan oer de Zornemar de volk het sleet in om boei nummer 1 heen. Die met zijn stuurbootronde. En dan weer waarom en dan boei nummer 2 en vervolgens boei nummer 3. Dat is de route verjoerd. We zien even op de klok. Het is nog goed 20 seconden en dan zal het startskot klinken. De man die staat er al klaar voor, die maait geweer. En als dat dan klinkt, dan jaren ik het gerattel van de lieren. We binnen hier bij Jestemar. De Mars is ik al. Ja, dat is IFKS. Bij Jan Woetwawieke. Jennewoud, daar komt hij. Ja, de lieren nog wat jeder als het schot. Maar just hoe vol als er draait wordt aan die lieren. En hoe het als die vak erbij zit. Ja, hij zegt het al. Jennewoud hier voor de start de kop al een beetje van de kant houden. We shirt ik wel eens in de Formule 1 dat ze een beetje scheef oplijnen. Voort mikken op dat hoekje, want er was er net één tussen haar. Net één boven de zeil. Aangezaai dat terecht. Als ze hier net één boven de zeil krijgen, komen ze als eerste bij de eerste tonnen. Van Jennewoud cruciaal. Ja, het gejuich ik voor de meesten. Ik ben natuurlijk een heel soort mensen die het voor Jennewoud binnen. En die zeggen ik dat Jennewoud als een van de allereerste uit die wal is. Ja, Jennewoud is al het wetter op. Nou, het lijkt goed als Juster zoeken, zei ze. Want ik doe weer eens heel hut. De camera is ik onboord bij Jennewoud. Dus we kunnen mooi zien hoe ze hier ontwerpt binnen. Ja, en daarachter zien we dat Ek Lemmer heel snel van de wal lieken te komen. Ze steken al je voort omheen. Dus al je luisteren naar de voorbeschouwing van Agent om te zeggen van we moeten het in boven de zeil langs gaan. Ze ziet je al je die wal op. Maar de mat hier aan Tajan, want het is gewoon te weinig wetter voor te volle scootjes.
te weinig wetter voor te volle scootjes. Ja, ik kwam hier van de morgen en ik zie het door de zon Martensjen en ik denk, we hadden het rak naar de lange sleet, hebben we de joert net in. Nee. Ik denk, ja, dit is maar heel weinig wetter en het binnen een heel soort skippen. Dus ze komen elkaar een heel soort sjenjoert. Dus het wordt absoluut cruciaal om ik een beetje uit het probleem te blijven. En dat is deels stuurmanskeust en deels maar dat ik net zien zitten. En dan hangt het een beetje van de route al. Zei de stoof van als er wel of net een scootje lapt wordt. Want dat verwachten stoof maar de route. Zat ze dat van de morgen zijn op de routebespreking. En zat we correct ik in beeld hier. Als we die route zien, zei de stoof. Dan zou het best eens wezen kunnen dat er het laatste scootje inhalen wordt door het eerste scootje. Ja, dat is een beetje een sterk statement. Maar ik denk wel dat er verschillend groot wordt. Ik denk voor het publiek, die gaan straks, als we een rondje aan hebben, de hele tijd scootjes zien. Want de eerste die had aan vrije wind, die vertrekt. En ja, we zien hier ook al, de scootjes die op elkaar zitten, die elkaar dwars zitten, die geen wind hadden. Er is gewoon heel weinig rondte. En ja, de mensen gaan daar heel erg les van hebben. Ja. De eerste treien die binnen een beetje los. Dat hier is ik al verzijn, Roelof. Dat het van de middenmoord dreger wordt. De eerste treien die binnen een beetje los. We zullen links het kampioenskoetsje van Grauw is ik nog net. Ja, en dat is wel, sorry dat ik die onderbreek. Ja. Dit is wel even interessant. Misschien kunnen we nog even waarom naar het vorige shot. Want we zien Grauw, die kiest ervoor om hier wat leger te gaan. No al. Dus we gaan jou helemaal in de wal. We gaan Jereveen eronder. Ik weet even net wie er tussenin zit. Helemaal geen win. Huzem. En Drachten. Huzem en Drachten ertussenin. En juist het grauwste scootje, dat gaat een beetje gong. En dat scoot een beetje naar voren. En als het hun hier lukt om vrije wien onder die zuil langs te krijgen, kan het zomaar zo wezen dat je de eerste paar plakjes zal lezen voor onze kampioensfavoriet eigenlijk. En Jenne Woordje, we nou om het hoekje komen, die ben eigenlijk vrij nou. Hier prachtig langs het stijgerlijker, past net in tussen, komt net in meer boven de zuil. Op naar het volgende hoekje de Volkert Sleert in. Onbedriegen, niks aan de hand voor de nummers 1, 2, 3, waarschijnlijk 4. Maar daarachter wordt het heel tricky. 1, 2, 3, 4, dat binnen Jennewoord, Helemaal, Akrem en Jouweren. Zo ben ze ik starten en zo lezen ze nou dus ik in de wedstrijd. En die eerste 4 die gaan nou ik al de Volkert Sleert in. Ja. En nog eens, kom je de Sonnemar op? De Sonnemar komt, oh ja, tuurlijk. Eerst de Sonnemar en dan krijgen we pas de Volkert Sleert. Ja, en we zien nou ik Jereveen en ik Drachten die een beetje die vrijheidsziekje. Die gaat dat gevecht voor dat hoekje net meer aan. Die probeert je eerst maar het skip op gang te krijgen. Maar ja, dan, als ze op een Sonnemar zitten, zitten ze wel onder al die zuilen. Is het net zo volle wind. We verwachten nog wat buien. Hè? We zeggen de buienradar tussen 2 en 11 jaar komt er nog wat aan hier. Dat is het moment dat er verhoringen binnen. Dat is het moment dat die wienenskifting maakt. Dan ontstaan de kansen. Dus deze wedstrijd is nog lang net oud. Maar vooralsnog zit het er voor het thuispubliek hier langs het wetter. Fantastisch uit voor Jennewoord. Ja, het gaat heel dicht bij de kont, Del. Het lijkt mij dat er net een soort wind zit, maar... Nee, dus Ljout luidt op een plak maar net zo heel volle wind. Maar vol de kwartste afstand. Dus als ze maar genoeg daar richting dat stijgerke op de hoek drukken. We zien het hier mooi in beeld, recht achter de tonnen waar Jouwer is. Als ze daar maar krek rond te houden op de orenskippen, dan moet je daar een heel soort goed. En via het net, ze zijn op het senior starten en ze lezen nou te vechten met Drachten en Jereveen. En die zijn allebei ervoor gaan starten. Dus ik voor Ljout hier een kans om de eerste 2 truienplakjes naar voren alvast te matchen. En wat ik zei, ik denk dat dit moment het belangrijkste is voor de skippen in het middenveld. Als je hier goed uitkomt, ja, dan zou het samen zo wezen kunnen dat je de rest van de wedstrijd uit het probleem komt. Als je hier in de achterrij of in het middenveld terechtkomt, ja, dan is de hele wedstrijd maar situaties. Komst de oren skippetje in, mast weer rond de Jan voor de wal, dan wordt het een hele drege lange midje. En dat middenveld, dat zeggen we secret. Dat wordt zo'n beetje ongeveer Trot de Lemmer. Hier ben we bij Jennewoord on boord. Ja, rust. Heel rustig. Niks aan de hand. Niks aan de hand. Het is opvallend. We hier een beetje rijwetter krek voor de start hier. En was het vaak juist bij buien. Voor de bui zit vaak een heel soort wind. Wordt het even zwart op het wetter, komt er zo. Maar na de bui, en dat is precies wat we nou hebben, wordt het even heel licht. En dat zien we nou. En eigenlijk is dit zonde, want we hebben hier oorloer, had je nooit wetter zitten te zien. Fantastisch windje. En nu zitten we naar een schilderij te zien bijna. Ondertussen zien we weer omdat Grauw een van de scootjes is die makkelijk naar voren zielt. Die neemt je weer het initiatief. Dus die gaan 4 minuten lang rond de ziekje naar beneden. Nou zie je dat ze omheen sturen, meer snelheid maken en inderdaad een grote kans hebben om je de eerste slag te slaan.
En een paar scootjes in te hellen. Grauw starten op nummer 11. We hebben het al een paar keer zijn, maar ik breng het nog even in herinnering. Grauw op nummer 11 starten is nu in gevocht met Drachten en Huzum. Drachten op 9 starten en Huzum op 6 starten. En Ljouwert zien we daar ik bij. En Ljouwert weer natuurlijk correct voor Grauw starten op 10. Ja, en Grauw is er hier zeker nog net langs. Hè. Ik denk dat Ljout, als hij hier dat hoekje helpt, als hij een beetje op gang komt, had die hier een hele mooie eerste slag maken. Want die ben op 10 starten. Ja, het zit nog steeds net op. Oh, als je fan bent van Ljout, dan zou je erheen willen en blazen in dat zeil. Aan de andere kant, in dit shot is het fantastisch. Ze houden al koor alweer de wien uit de zeil. Fjouwer skip Nesco is zo langzaam. En een skip Linnig, dat rint mooi. Yes, Jenna wat, niks aan de hoorn, had lekkere wien, scoot wat terug. En het volgende rondje zal het van die oren niet tellen. Maar ja, nou, maar Ljout, Huzum, Drachten, Grauw, wat je het heel duidelijk, Grauw luidt ik stil. Het zit net op. Maar zodra ze de hoek om binnen, krijgt Ljout de win in de zeil en die vertrekt. En dan hebben ze hier toch een hele mooie start. En dan is dat alvast een eerste beetje goed maken van Juster. Dat weet het wat ik zag. Ja. Dankjewel. Van Juster. Stefan Huisman die stiert op een opsteker. Die houdt in de gaten dat het al een keer ken. Want ja, ze gaan er heel duim bedel. Ja, en wat voor mensen thuis interessant is om te zien, is hier het scootje van Grauw. Wat doet die? Die gaan net mooi in dat rijtje en dat wachtje. Waar Jereveen een beetje op een plak loopt. Waar ze eigenlijk geen kant uit kennen. Ze hadden een beetje geluk dat ze er onderuit rennen. Hetzelfde geldt voor Huzum. Maar Grauw die wacht het er net op. Die gaat net in dat rijtje mooi. Die stuurt hem heeg en die stuurt hem achter Ljout langs. En als ze er net achterop stuitje, ja, je ziet het fantastisch in beeld. Dus wat zijn Drachten, Huzum en Jereveen kan eigenlijk geen kant uit. Ljout scoot er doorheen en als Ljout er doorheen scoot, dan is het Grauwste scootje wat er sa achterom scoot. En ik moet heel erg denken nou aan de uitspraak van Dini juster op televisie. Daar ben ik het helemaal mee eens. Je moet geluk ik een kans aan. En dit is geen geluk. Dit is geluk een kans aan. Als het gebeurt, scoren ze je zou het skip heen. Als het net gebeurt, niks aan de hand. Dit is nog op een startplak. Ja. Even een beeld van het achterdek van het scootje van Ljouwert. En nu zien we weer heel mooi deze fjouwe scootjes die het heel duim bij elkaar lezen. Ja, waarbij het Ljouwert nou het hoekje omgeet. Ja, en dan zie je het gebeuren. En die krijgen al een beetje gang. Huzum loopt nog stil. Wat zijn loopt nog stil. Drachten loopt stil. Jereveen loopt stil. Er is net volle wien. Maar Ljouwert geluk een kans. Die opmerking, ik Jerem juster. Ik denk, ja, die moet ik onthouden. Ja. Helemaal injes. Ljouwert geluk een kans. En dat is wat Grauw hier doet. Dat is wat Langwaar had het iets makkelijker. Want die kwam van achter mijn soort snelheid. Dus die hoeft het net helemaal te forceren. Maar dit is het plak waar je inhellen kan. Je leest 4 scootjes op elkaar. Hoe is maar een boordlengte te winnen. En haast 4 plakken inhellen. Ja, de rest van de wedstrijd krijgt het net zo makkelijk meer. Nee, precies. Maar die opmerking van Dini, ja, dat zei ik juist ik al. Dat is typisch een opmerking van haar huid. Douwe Visser, die hier allerlei van dit soort prachtige uitspraken. Dat je van denkt, oh, ja, ik moet het net zeggen, maar verrek, door het gelijk. Dus ja, mooie uitspraak is dat. Ja, ondertussen zien we wel dat deze scootjes een beetje slachtoffer worden van de situatie. Want ze lezen machinaal stil. Terwijl de voorruin, die is al een heel lang voor de hele Sarnemar is haast leeg. Dus we hebben wel een soort van voorentscheiding hier. Met 8 scootjes in de achterruin. Dus ondanks dat Ljoutje wel wat inhelpt, gaan ze aan ik wel een hoop meters te maken voordat ze überhaupt weer zicht hebben aan wordt. Want die gaat hier al de Volkert Sleert in. Ja. Janne Wout gaat de Volkert Sleert in. En ja, het verschil is al groot, maar de voorruin en de achterruin een heel groot verschil. En voordat je dat weer inhellen en Jereveen, dan wist het even aan Roelof Helmdal achterin. Ja, we de grootste slachtoffer van deze situatie. En ze hier in startplak 8, juist startplak Zoon en de Sjeu naar die latting. Dan denk je ja, als kampioenskandidaat dat je van Zoon naar 3 kennen. En je kent er nog een keer van 8 naar 4, 8 naar 4, misschien 8 naar 12 als je een beetje geluk hebt. Dan heet het goed in. Doe je fantastische zaken. Maar ze gaan hier uit deze situatie als 3 of misschien wel 4 in de waai komen. Ja, en dan wordt het wel een hele drege midje. Dan ben ik bang dat Jereveen op dit moment aan het voorsorteren is op een scenario Ljout van de Veenhoop. Ja. En dat is net wat je wil als je mooi wel in het kampioenschap. En dan kan je wel zeggen van ja, dat wordt dan de Outlook-wedstrijd. Maar die wil je sabbatiet in het kampioenschap eens nog net hebben. Die hebben we net. En zeker net dat je dan die startplakken Zoon en 8 hebt. Wat in potentie natuurlijk de kans jouwt om 2 keer een degelijke wedstrijd te zetten. Dus je hoe net te winnen. Wat Janne Wout juist erin had, die had kans om weer 2e en 1e te worden. Ja, dat is uitzonderlijk. Hoe vaak komt dat voor? Maar als je hier maar een punt als 10 of zo, een keer 3, een keer zonde, een keer 2, een keer 8e.
Dat je van deze 2 wedstrijden niet komen, dan ga je het net zo raar in. 2016 is dat een keer gebeurd, maar de Snekenpan die ik op het 14e plek startte en als eerste eindigen bij de Veenhoop. En toen ben jij nog wat woon. Dus ja, het ken, maar het is heel zeldzaam. Ja, hier hebben we bij de ingang van de Volkertsleert een hele dikke leite onder die bosjes. Aan de ene kant, ze zitten bij elkaar op. Ja, ze zitten bij elkaar op. Dat get ik net heel hut. Dus dat is de Lemmer en... Ja, de Jouwer. Mat haast Jouwer wezen, ja. Ja. Dus ik in je van u stappen zelfs bij elkaar op skip. Ja, die keert kostje. En dan hadden ze het geluk dat er zo'n heel groot gat achter zit. Dat er alleen nog de Zuidwesthoek is er nou onderlangs. En misschien dat er straks nog eens in je langs komt. Maar ze hadden nog even de tijd om los te komen voordat het hele veld erom komt. Dat is een duur foutje. We gaan net schenken wat er gebeurd is. Als dat alleen nog maar een loefdueltje west is om maar net boven de zaal langs jullie te litten. Of dat er een ondiepte zit waar ze even op verzoenen hebben. Feit is in ieder geval dat ze allebei de geen gong hebben. En dat de Zuidwesthoeker de lachende derde is en de zaal onderlangs shield is. Lemmer liep het nog steeds Lemmer te lezen. liep het vers te lezen, ja. Bij dat stijgerke. Even zien wat ze eraan doen. Ja, ze bezieken hier nou uit die wal te komen. En dat liep het nou te slagen. Ze krijgen nou een beetje gong. Ze zijn los. Ja, winnen is inderdaad Lemmer en de Jouwer. Toch 12 van uw, of in ieder geval van mijn favorieten. Van mij ook, ja. De 3 topfavorieten en dan de 3 daarachter met Jouwer en Lemmer. En vanmorgen had ik al, althans voor mij weet van de morgen. Je had natuurlijk eerst eruit gestuurd in de podcast. Die had ik al dat eigenlijk Jenne Wout en misschien wel bij het. Ik wil dat nog even afwachten. Jenne Wout had het fantastisch dingen. Die loopt nou officieel voor de 3e wedstrijd op Riegen. Juist dan wilden ze weer virtueel, maar voor de 3e keer op kop. Dat is super knap. In grauwlines op kop hinsen de wedstrijd in handen. Ging er even heel hut minder van Ian en Son in Ian Kruisrak. Juster virtueel natuurlijk. Maar je wordt weer onbedriegen vooralsnog. Ja, de 3 wedstrijden staan er fantastisch bij. Maar gebaseerd op het vorige seizoen wil ik iets meer constantheid zien voordat ik hun direct bij mijn rijtje favorieten zet. Als we straks in Staren binnen, dan moet je wat mij betreft de balans weer op. Dan moet je weer naar rijtje favorieten. Ja, de liet ik weer een buiten hingen. We hebben donker er in de achtergrond. Nou. En dat is er nog net. Maar dat is wel het moment. En we kunnen het op dit beeld mooi zien. Dat de scootjes kunnen heel makkelijk de tonnen hellen die daar verderop helemaal linksboven in beeld in de Volkertsleert leidt. Als de wien een beetje naar links skift, dan wordt het in één keer een kruisrak. En dan verhoort het helemaal. En dan is het moment dat dat gebeurt, daar kun je niks van doen, maar je gewoon accepteren. Maar op het moment dat dat gebeurt, wordt het cruciaal. En daar kun je samen geluk of pech mee hebben. Over het algemeen had de eerste net samen pech. Want als de eerste het krijgt, dan krijg je de oren het ik. Dus meestal zul je dat de rieken rieker worden, maar je weet het nooit. Zeker als het straks wat verder uit elkaar rent. Ja, nou wat, het is haast bij die tonnen. Ja, en dan hebben we onder in beeld een fantastisch beeld trouwens. Ik ben hier opgegroeid in de buurt. En dan het winter weer kon weer een beetje rieden. En in de zomer met de kano. Ja, dit is een prachtig gebied. Voor mensen die er net west binnen, zeker even heen gaan. Kanootje huren, lekker terugin. Goed, daar ben we nou net voor. We zien onder in beeld de laatste fjouwer. Ja, en die achterste treien, die ben nog steeds langzaam. Die hebben nog steeds les van elkaar. En hier, Jenne Wout, gaat nou om het tonnen. Ja, nou in de Volkertsleert dus. In dit tempo wordt het maar 3 rondjes voordat ze de achterrij in hellen. Ja. En hier krijgen we straks dat scootjes wat rekening met elkaar horen moeten. Want de ene moet er nog naar en de oren komt weer om. En het is natuurlijk bakboord stuurwoord, maar volgens mij binnen de regels bij de SKS een beetje oors. Daar wist toch meer van dan ik. Dat zal koor hier wat er rond te jammeren. Ja, ze moeten hier de bakboordswal horen. Dat is, ik zei op een routebespreking, omdat het maar heel snel wetter is, moet je de bakboordswal horen. Dus voor de mensen die net zat thuis binnen op het wetter, de links horen. Ja, dus de scootjes die hier om de punt no horen ze al nog heel heeg. Maar het volgende rondje, mag je dat net meer als de scootjes in komen? Nee. Oké. Nee. En in de lange sleet is dat correct oors, dan moet ze de stuurboordswal horen. Maar daar gaan ze alleen nog in als we daar finishen.
De route gaat er op dit stuit net deel. Maar in Jennewaard is het altijd zo dat er een bootje van de commissie voorop vat en die wijst de route. Dus het is zaak voor Jennewaard om gewoon achter dat commissiebootje om te zeilen en de rest van de scootjes die moet dan weer achter Jennewaard doen. En dan hebben ze de goede route te pakken. Zo net mezelf nooit te denken. Nee, uiteindelijk net. En aangezien zo mooi helpt dat commissiebootje, daar zit de wedstrijdleider Atsie Brunsma en haar man, die zit op het scootje van Jennewaard, is daar bemanningslid. Dat is Peter Toering en dus Peter die hoeft alleen maar achter zijn vrouw om te gaan. Nou, dat doet de vers wel eens vaker. Daarom. We zien ondertussen dat Heerenveen nou vol de binnenkant kiest, waar ze dat de vorige keer net in. Ze scoren waarschijnlijk daar terug van het 14e naar het 12e plak. Ondertussen, wie we hier missen bij die laatste fjouwer, is het scootje van Langwaar. Die had ik fantastisch profiteren kunnen van die Justerbroek niet met wat griebers volgens mij in de livestream. Ja. Van die griebers bij dat eerste hoekje. Hier is Langwaar. Hier schuiven ze. Ja. En volgens mij lezen ze nu op een 8e plak. Ja, en als je op 14e starten, een beetje wat Jennewaard juster die. Ze zijn nog net op de 12e plak, maar het is een mooi begin. Het is zeker een mooi begin. En ik nog voor Grauw, hè. Weet je, wij al van zijn van nou, die doet het prima. Maar Langwaar zit er nog voor. Mooi traaien, groene scootjes achter elkaar. Dus daar zit Lemmer en Ljouwert, die zit er ik bij. Dan docht Ljouwert het trouwens ik prima. Die is ik opscoot. Jennewaard luidt op 1. De hele mannen nog op 2. Is ik op 2 starten. Treien Akrum is ik op 3 starten. Fjouwer is de Zuidwesthoeken. Is op 6 starten. Dus die is 2 plakjes opscoot. 5 de Jouwer. 6 Lemmer. Zoon Ljouwert. 8 Langwaar. 9 Grauw, 10 wat zijn, 11 Huzum, 12. Ja, dan moeten we even zien. Is dat snits of is dat Drachten? Dat lijkt het snits te wezen. Dan is 13 Heerenveen en 14 Drachten. Maar intussen kent het ken altijd heel goed weer anders. Die 1, 2, 3 is wel duidelijk. 1, 2, 3 is duidelijk. En als ze staan om die boppers te tonnen binnen, dan zal het helemaal duidelijk wezen. Zeker omdat ze daar vanuit een wienstilte, vanuit een leiden richting meer wienzielen. Dan loopt het een beetje uit elkaar. Dus ik verwacht ze nou net zo volle bakbord-stuurwoord probleem bij die boppers te tonnen. Wat we juist er was zeggen, dat zal nou wat minder het geval wezen. Misschien dat het later in de wedstrijd een keer voorkomt dat de wien wat naar links staat draait. Dus je nog steeds die donkere wolken die toch wat driegend er nog 4 voet, maar toch onderwijs binnen. Die gaan straks invloed hebben. Maar ja, nooit meer zo volle als wat we nou zien hadden. De grootste kans om in te halen, die luidt, ben ik bang voor de skippen die nou achterin lezen, die luidt, ben ik bang achter ons. En dat wil net zeggen dat je net naar voren kan, want je kan altijd nog een plakje opscoren. Misschien wel 2, misschien wel 4, maar het is nooit meer zo makkelijk. Had ze nooit meer zo dicht bij elkaar als dat we krek zien hadden. Is zo'n haast hoop je dat er een grote bui losbarst? Safety car hebben we nodig. Ja. Ja, nou is het fantastisch hoe ik zeg, maar nou is het makkelijk te bezielen. Dus ze zielen daar onder wie het daar. Ze gaan om die tonnen en ze komen rommen wie waarom. Ze gaan nou onderwijs naar boei B. Die moeten we straks aan de linkerkant houden. En dan zit er op de zone maar misschien een klapje in. Maar het zou lekker wezen inderdaad als die winst nou een beetje heen weggaat. Dat die baan een beetje verhoort. We zeggen nou dat zat het nou in de plooivalt binnen de gevolgen van de start. Dat is aan ons achter u. Daar moet een aantal mensen hadden goede zaken in. Ik denk al Langwaar, ik denk al een Grauw, Ljouwert in mindere mate. En een aantal hadden heel minder zaken in. Heerenveen. Maar nu is het weer binnen. En van hier moet je hopen dat je kansen krijgt om nog wat plakjes te pakken. Precies. En daar heeft de wien een soort invloed op. Jennewaard, nou, hier nog steeds heel rustig hè, om boord. Heel rustig. Door ze haar ding. Het is een jonge ploeg, dat zei eigenlijk al. Nou, dat zeggen we gewoon de gezichten hier op het scootje van Jennewaard. Alle keer jonge meisken erop. Hele enthousiaste meisken. Ja, zie je natuurlijk een fantastisch debuut hier. Of fantastisch, maar in ieder geval boven verwachting. En daar terug weer in de verwachting. En vorig jaar best wel heeg. En misschien bij hunzelf ik wel wat te heeg. En als je daarin zit, dan wordt het heel moeilijk. Want als je dan een keer wat teleurstellen en je vader krijgt een keer wat minder, dan krijg je die negatieve gedachtenstroom van, nee, toch niet helemaal. En ik had het idee dat ze dit hier volle vrije daarin zitten. We zeggen dat ik in het interview, het is gewoon, ja, we doen ons best. Die verwachtingen binnen net meer sabot.
We zien wel wat we doen. Ja, en dat skip kent het wel. De jongens kennen het wel. Ze hebben een mooie ploeg. Ze zitten met je twaan. Volgens mij zijn broer als adviseur. Ja, maar Wouter. En die komen misschien slag om de arm, we moeten nog lang zielen, maar die komen misschien als koprenner naar de eerste 3 wedstrijden. Ja, dan geef je maar een heerlijk gevoel naar Terhennen toe. En dan hoef ik net te zeggen, als ze ben ook voor het kampioenskandidaat, want ik ben het helemaal mooi mee eens. Dat het wordt nog lang genoeg, er gebeurt nog een soort. Maar ik kom liever als eerste uit die eerste 3 wedstrijden dan als tweede. En dat hebben ze maar vast in de pocket dan. Ljouw, het gaat nou om de tonnen heen als Sander. Dan is Ljouw toch aardig opschoot van Sien Naissan. Lemmer is als 6e om de tonnen gaan en de Jouwer als 5e. Zuidwesthoeken als 4e, dus de Zuidwesthoeken doet het goed. Nou doet de Zuidwesthoeken het wel vaker goed hier op Jennewaard. Dus dat hoeft dus net heel bot te verneuveren. Vorig jaar weet ik nog, zitten ze er ook heel goed bij. En toen, alleen nog in het laatst, toen zagen ze voort. En toen zei je ook de grote letter, ja, het wordt krekt wat te lang. Ja, dat is wel het mooie van zo'n walstart. Dat we scootjes voor inzorgen die je daar oors voor het net verwacht. We hadden nou de hele man erbij. We hadden Akron, die je wel vaker voor in. We hadden Zuidwesthoeken erbij. Ja, die bij scootjes dat op het rommelwetter is het volle moeilijker voor ze om aan boven te komen. Ja, dat maakt het zo'n wedstrijd ik wel leuk. Ja, zeker ik, de hele mannen, die had het toch wat dreig. Dit kampioenschap ontnood aan, dat had ik alles te krijgen met privéomstandigheden. Dus de holle die is ergens oors bij. En dan is het lastig en zeker sneur op grauw weer dat heel moeilijk voor de bemanning van het scootje van de hele mannen. En zeker ik voor de skipper worden meter weer het een drege dag. Ja, dat ben dingen die mooi spelen. Die weten wij net altijd. Die hoef ik net altijd te weten. Maar hier ben ik gewoon mee. En dan is scootjes soms even net het belangrijkste. Ondertussen zien we hier de tonnen B van de banenkaart. En wat ik interessant is om te weten. Er helemaal rechts onder in beeld zie je een heel iets geel boeitje. Hier gaan we om de tonnen heen. En krek naast deze tonnen zit een ondiepte. En afhankelijk van de windrichting kiezen daar krek boven of krek onderlangs. Het zal voor Jennewaard geen probleem zijn, want die ben helemaal linnig. Maar als het straks wat drokker wordt hier, dan zullen die scootjes daar rekening mee houden moeten, want daar kunnen ze absoluut net doorheen. Nee, dat zijn die gele balsjes die we misschien aan ze nog weer eventjes in beeld krijgen. Er is een ondiepte, nou, een eigen veldboom die kent het wetter hier natuurlijk heel goed. En die zei al van, de kerst het aan ze sjen, als het scootje de balans gaat, dan kerst het gewoon sjen, als ze het goed doen, on het zwut. Dan komt dat zwut, dat mat ze omheen gaan, want oors dan gaan ze door de drek heen. Hier, die gele tonsjes die het nou onder in beeld te zien binnen, die toeken die er uitsteken. Ja, het is helemaal afbakenen. Hier moet je hem net komen, want hier is het heel ondiep. Dus nou, zien we dat het zwet een beetje omheen gaat. Het zwet nog net. Hoeft misschien ik net. Het is het Jennewaardse scootje, dus we moeten ervan uitgaan dat ze het precies weten. Ja, en ondertussen zien we hier het drachtste scootje. Het ziet er wat raar uit, maar dat zijn de eersten die een slagmaatje moesten. Dus die dat hoekje krek net heel kon en hoe stuurwoord lezen. Ja, dit kost een heel soort tiert en een heel soort meters. Dit is precies, eigenlijk weer 2 dingen gebeurd. De wien is net echt draait, maar ze hier een beetje vuile wien. Ze hier een beetje les van Jereveen, ze hier een beetje les van Snits. De Trohel is in die hoek net. En dan betellen San hege prijs en dat soort dingen. Dat is eigenlijk wat ik bedoel met als er kansjes komen, dan moet je er langs. Nou luidt drachten al op een viertje in de plak, dus er komt net zo vol meer langs. Maar dit kan ik voor oorenscootjes gebeuren straks. Dat ze een hoekje krek net helje. Of dat ze krek even een wien stil te krijgen. Of hij je net helemaal volle invloed op, want je ging een hand uit. Maar als het gebeurt, profiteer ervan. Of jou het geluk een kans. Ja, die horen we erin. Het geluk een kans, Jan. Ja, ik vertaal dat heel erg naar het wedstrijdwetter is je sasmel. Dat je had er net altijd invloed op. Als iemand het goed doet, als de voorste het goed doet, en Agen zou dat terecht in de voorbespreking. Als Jennewaard geen fouten maakt, komt er in principe net langs. Nee. Punt. En dat is net omdat de oren zo slecht binnen, dat is gewoon, er is geen ruimte voor. Dus je moet profiteren van foutjes van oren. En je moet er klaar voor wezen als dat gebeurt. En dat is een beetje mijn interpretatie van jouw geluk een kans. Zodra er iets gebeurt, moet je er wezen. Ja. En dan doe je het goed.
Jens krijgt even dat beeld van de hele Moanne, maar vlak daarachter al Akrum. Die liep het wel wat dichterbij kwam te wijzen. Jenne Water rint eruit. En dan zien we de hele Moanne en Akrum die nog wel dicht bij elkaar zitten. Maar Jenne wordt mooi onkop op het eigen wetter. Dit maakt zo'n heerlijke gevoel. Dit maakt fantastisch wezen. En ze gaan een beetje wien en dan juist achterom en dan juist oren prutsen en die gaat geen wien en dat loopt stil en zelf ga je maar verder en verder. Ze zullen straks heus nog wel een moeilijk momentje krijgen, maar vooralsnog, hier hebben we Jervingen volgens mij in beeld. Ja. Die zit heel oors in de wedstrijd. Die binnen een paar plakjes verlen. Die gaan net die vrije wien, die gaan net meer die eigen keuzes. Ja, die moet hopen op een beetje een chaos voor hun. Maar we zien het al, het loopt steeds verder uit te komen. Er ontstaan al gruttegatten. Er ontstaat net zo heel veel chaos meer. Voorlopig. En dan klop je het voort even over, want je weet het nooit. Ja, dus de nummer 1, Jenne Wout, die rent er al een eind uit. Dan 2 en 3 zit nog dicht bij elkaar, de hele Moanne en Akrum. En dan zien we hier nou de nummer 4, Zuidwesthoeken. Nou, dat is ik een aardig god, mooi Akrum. Dus er begint al aardig tekening in de street te komen. Dus de volgende 3, dat binnen de Jouwer, Lemmer en Jouwert, die zitten nog wel aardig dicht bij elkaar. Ja, en treien kan die kampioenskoetsjes die ster opneemt. Ja. En dat is toch belangrijk. Dat je er dan krijgt voor zitten of krijgt erachter, is een verschil van 2. Want je had zelf een punt minder en een van je directe concurrenten had een punt meer. Dus dat is een belangrijke strijd voor die treieskoetsjes. Ik als ze alle treien zeggen, hey, het is nog lang, Parijs is nog 4, het is nog net zo belangrijk. Maar we weten, aan het eind van de weken kan het gewoon om 1 of 2 puntjes gaan. En ja, dat ken ik op Jenne Wout wijzen, waar die 2 puntjes lezen. De Jouwer gaat hier om het tonnen. Nee, Jenne Wout, sorry. Dat is al de volgende tonnen. Ja, het is Die had al in je route gaan. Die had al een rondje hoorn. Ja, het wordt het net zo heel lang meer voordat ze straks... nee, iets te gek. Maar het is een kwartrondje. Ja. We hebben op Grauw en eigenlijk juist ik wel zijn van... zullen we nog 1 rondje doen of net? Want dan komen we bij de finish in de knoop. Joert had ze zoveel rondjes dat de commissie had alle tijd om te kiezen wat hun finishmoment werd. Het lijkt mij dat er nou weer een bui boppen de maar hinget. En ja, zie je, het ruint. Dus zie wat de wind daarmee docht. Ja, maar ik wat meer winnen. Wat we nou zien, het tempo wat de hele Moanne hier had, dat hier we nog net zien. Het effect hiervan is wat minder. Omdat ze al achter elkaar liggen, is het nou net zo dat het in 1 keer de hele volgorde op de kop gooit. Het gaat alleen nog wat harder. Wat interessant is om te zien, is hoe het straks voor de orenskoetsjes komt hier op de Sonema. Dus Jenne Wout die koer heel makkelijk boven die ondierte langs. Zo naar de tonnen bij de... Ja, hoe heet het werd ze daar? Richting de Lange Sleert. Ja, hier reek de hele Moanne en Akrum die hele dat ik makkelijk. Als de wien een liefst beetje naar Jos gaat, wordt het een stuk moeilijker voor de volgende scootjes. Had via de net zoveel invloed op de volgorde, heel goed op de afstand. De hele Moanne. We hier krijgt nog eventjes over Lorewijkmeter. En dat die moeilijke privéomstandigheden hier even twijfel van vertellen we dat of vertellen we dat net. Ja, we kunnen het gewoon vertellen. De mem van de vrouw van Lorewijk die is correct verstoren, heel onverwacht. En nou Roene Vreed wie er de crematie van. Dus Lorewijk moest dadelijk uit de crematie naar de lotting op Grauw. Ja, die wie gewoon even als je kap met oren dingen ondergaan. Hij zei ik al van ja, ik heb net best slipt, ik heb moeilijke tijd. Juster weet al een beetje beter saaier en nou, Joet zit er heel mooi bij. Hier kan een mooie start noemen, maar ja, dan moet je het maar verst houden. En leidt nou gewoon lekker op 2e plek. Tredde is Akrum en 4e Zuidwesthoeken. Dan zien we dit rietje, de Jouwer, Lemmer, Ljouwert. En ik vind het toch mooi dat er correct even wat meer wien is en dat er correct even wat meer gong in zit. Ja, absoluut. En ik van mijn kant natuurlijk alle sterkte voor de familie en de betrokkenen. Het is inderdaad, ja, dat ben inderdaad een moment dat je het ziel soms wat minder belangrijker vindt, begrijpelijk. En dan gaat het de volgende dag wel gewoon van start en dan gaat het wel gewoon beginnen. We zeggen, ze krijgen snits toch weer een beetje een loefdueltje, toch weer een beetje. En dat komt ze eigenlijk wat te volle. Tot nota, want op Grauw hingen ze twakken bij de eerste tonnen dat je toch iets assertiever en hier is misschien die wedstrijd winnen kan. Want ze winnen als eerste bij die eerste tonnen oerbakboord. En Juster bij de eerste ondertonnen op de Veenhoop
echt te volle ronde tussen hun en de tonnen. Een loefdueltje, kan ik me nog herinneren, op de Pikmar in het laatste rondje. Ze zijn net zuinig genoeg op de meters. En als kampioenskandidaat kan dat eigenlijk net. Dat is snits. Hier zeggen we de jouwer. Prachtig toch. Hoe ze nou hier terug die zone maar gaan. Dat is een heel mooi gezicht. Ja, de beelden zijn mooi. Ja. Ik zou heel graag als liefhebber een lietse shift en naar links of naar rechts maakt het me niks uit. Want nu is eigenlijk de hele route bezield en zit er heel weinig inhaalmogelijkheden in. Dus een lietse winddraaiing zou ik heel graag... En dan zien hoe ze daarop anticiperen. Zien hoe ze daarop anticiperen. Zien dat er wat kansen ontstaan. Want op dit moment is het een kwartrondje. En zitten weinig slagen in. Dus wat ik zei, als het skip voor die geen fouten maakt. Wat er eigenlijk nou gebeurt. Jouweren, keurig. Lemmer, keurig. Ljout, keurig. Komt er net langs. Nee. Ik heb nog zo moeilijk het van. Maar er is net een scootje wat 2 keer zo snel is. Als Jouweren geen fout maakt hier. Komt Lemmer er net langs. Komt Ljout er net langs. Huizem gaat eromheen. Ja, Snits en Heerenveen. Dit doet mij toch altijd wat zeer. Ik ben natuurlijk opgegroeid in de tijd dat deze twee voor het kampioenschap gonnen. Dat Douwe de dominante factor wie en dat het Heerenveense scootje 2-3 keer tussendoor kampioen werd. Ja, dan is het toch moeilijk. Als dat zo in je jeugd, in je geheugen geprent zit, is het dan toch moeilijk om te zien dat ze nou op wat lezen ze tol vertretjen. Ja, ik screw wel mooi met de boeienronding, maar ze zijn er nog net omheen. Dus ik heb ze nog net opskreun. Maar Langwaar gaat er nou omheen, die leidt 8e. Ja, Grauw daarachter is Njogen. Ja, er zijn de 2 winnaars vooralsnog uit de start. Komen van Alve en van Viertjen. Dus vooral Langwaar had er hele goede zaken in bij dat allereerste hoekje. Ja, Langwaar die docht hele goede zaken. Want juist we dat er finishen we het oer de kap, nemen we dat. Nummer 1 wat naar het plak van nummer 14. Nummer 14 wat naar het plak van nummer 1. Dat doen we het net. Als alles gaat, zat de commissie het in de holle het en altijd ken. Jood geven we wel de lange sleet in. Daar leidt een tonne, daar matten ze omheen en dan matten ze op haar eigen nummer ik weer finishen. Dus dat is het verschil met Juster. Maar Safir is het zelfs nog lang net. We zitten nog maar in de eerste uren van deze wedstrijd. Dat er wordt nog wel even terugzielt. Grauw en Langwaar hebben gewoon om het tonnen wat zijn die gaat er nou aan zijn omheen. Dit is de jouwer. Ja, en we zijn al Heerenveen, die docht het dus net zo fantastisch. Op Grauw wien ze zonde. Juster hien ze het wel prima van elkaar. Een 4e plakje, dat wie heel behoorlijk. Ze zitten er nog wel goed bij. En nee, dit hier is dat de broers Harmen en Sietse Brouwer en zus Trinken alle keer op het scootje zitten. Naar de weensk van haar huid Pieter. En skipper Sietse is daar heel blij mee. Ja, dat gaat hartstikke mooi. Dat is natuurlijk hartstikke mooi om naar je familie te zien. Dat is leuk, dus ik een beetje het goed zien. Hè? En ja, ik denk dat we ook wel helemaal sterker maken, of versterken om het samen te zitten. En ja, dat is voor mij is het hartstikke mooi. En voor hun denk ik. Ja. Dat is wel verteld als je stewards, dan maar in een bepaalde focus komen. Slag het dat tot nota? Ja, en de Grauw iets minder, maar Juste wie het wel goed. Maar ja, wist het is zo opletten, dus dagen maar het vlagerige waar en ik gewoon, nee, maar die leidt is alle hier en zo, dan moest zo ongelooflijk de kappen bij en een bepaalde manier van sturen. Nou, dat gaat wel goed, dus daar ben ik wel tevreden mee. Ja. En is de Jaap Jongsma als adviseur naast die zitten, die bewaart ik wat de rust bij hem onboord? Ja, natuurlijk. Wij het sowieso wel rust onboord, dus dat is wel lekker. Iedereen weet wat hij dwam moet en daar is Jaap ik onderdeel van. Hè? Maar in wezen hebben we al de rust om goed te functioneren. Dus
Dus er is net iemand die dat bewaakt of zo. Nee, dat doen we misschien al. En spreken elkaar op om. Natuurlijk is er wel eens even een hectisch momentje, maar dus ik zou wel kleren. Ja. Maar je zei het al, nou, op Jennewaard nog wat smelle wetters, een soort bosjes om die heen, eilandjes. Dus just ik wel uit om het roemere wetter wat op te ziekje? Nou ja, dat zie ik wel niet, ja, absoluut. Maar ik vind het ook prachtig, want ik ben hier ook opgegroeid in Watten dan. En we zijn niet altijd meer aan de veen te vinden in Jennewaard en omkrieten. Dus het is voor mij een beetje thuiskomen dit. En dan kind je wetter hier gewoon op mijn tommen, zeg maar. Dus dat is ook altijd mooi. Een hoop fans hier altijd langs de kant. Dus nee, wat dat betreft is het voor mij hartstikke mooi om hier te zien. Dat weer Sietse Brouwer, de skipper van het Heerenveense scootje, wat we nou ook in beeld hebben en wat we zeggen dat ze strinken aan het peilen is. En broer Harmen die zit dan voor bij de Fok. Alle treien ben van Brouwer onboord dus van het Heerenveense scootje dat ze zelfs ik het Brouwer scootje nemen. Heerenveen zielt op het 13e plak. Is starten op 8, dus docht het net heel fantastisch. Maar we hebben hier weer eventjes de volgorde van Ian Ontemai 14. Eerste Light Jennewaard. 2 is de hele Moine, 3 Akrem, 4 Zuidwesthoeken, 5 de Jouwer, 6 Lemmer, 7 Ljouwert, 8 Langwaar, 9 Grauw, 10 Watzijn, 11 Huzum, 12 Snits, 13 Heerenveen en 14 is Drachten. En dat is voor zelfs de stand dat ze hier op het wetter lezen. Hoe er aan ze finishen worden, dat kan nog weer, krijgt weer een beetje oors worden. Omdat ze dus op nummer finishen moeten. Maar zo luidt het er nou in. En de verschillen die worden net volle grutter of volle lietser. Jennewaard rent er wel een eindje uit. De hele Moine en Akrem zitten nog aardig bij. En die zit ik wel aardig dicht bij elkaar. En dan krijgen we een hele grote groep erachteraan. Ja, dat zeggen we eerst bij de finish natuurlijk. Hè. Dat het een beetje onduidelijk wie van wie gaat dit winnen. Het verschil lieke volle grutter op het wetter dan dat het eigenlijk weer bij de finish. Ik zou verwachten, maar zat de baan er nou in leidt, dat de verschillen wat grutter worden. Dat het veld langzaam wat uit elkaar loopt. Dus dat het zowel voor u als voor de commissie volle makkelijker te zien is wie er straks als eerste en op welke volgorde ze daarna bij de finish binnen. Ondanks dat het veldje toch nog redelijk... Het zit al hier nog in de volksleer. Dus dat valt me mooi. Dat hier volle meer uit elkaar lezen kennen al. Ja, de Veen gaat nou de volksleer in. Dan moet Drachten nog. En Jennewaard is alweer om het tonnen. En op een veromreis. Ja, en ondanks dat ze van de mooi zijn heen, en daar zouden ze het krijg ik nog van, ja, je moet de bakboordkant houden, de bakboordschippen. Zie je toch dat zowel Langwaar als Grauw zei van, nou, we houden wel even de hege kant. Want we willen het risico net nemen dat we die tonnen net in één keer helje kennen. En Jennewaard vindt het ook wel best. Die denkt, wij hebben ooit een probleem, vrije wien. En Sam Matsen toch, en Jennewaard, ja, je ziet het heel duidelijk in beeld, Jennewaard die eigenlijk een beetje rond te maken. Maar Sam Matsen elkaar hier ik een beetje leven litten. Want ik ben het helemaal eens met wat ik jij van Arjen en van Agen. Ja, als er een bewust een regel overtreden wordt en er worden bewust fouten maken, dan moet je daar in protesteren. Maar ik wil een beetje nooit denken van, hey, waar kan zo'n skip eigenlijk heen? Want het is hier gewoon smel, dus ze zullen ik mooi elkaar een beetje regelen moeten hier. Dat is ik wat Rinus de Jong zei in het interview wat Maaike mij hier. Die zei ik van, ja, het is toch een beetje leven en laten leven hier. Hè? Ik op dit Liedsere wetter. Hier bij Jennewaard hield dat precies hetzelfde. En dat zeggen we dus ik. We hebben nog helemaal geen vreemde rare jassen. Straks aan het begin eventjes met de Lemmer en Jouweren die het simmerkroon zitten en wat vers zitten in de wal. Maar verder gaat het heel knap. En door de skippers het heel keurig. Ja, en dan bleef ook erbij dat maar de windrichting zat die nou is, dat een relatief makkelijk is, omdat alles te bezielen is. Als we nog een cruiserakje krijgen kunnen, dan moet ik het nog zien. We gaan natuurlijk straks nog de finish richting de Lange Sleert. Dat is maar deze windrichting wel een cruiserak. Maar ik ben bang dat de verschillen dan al makkelijk binnen en dat het dan net zo vol op marine zit. Dus. Nee, maar dan krijg je natuurlijk wel dat er aan de ene kant skippen aan het kruisen binnen en aan de andere kant skippen verder wien naar haar startplakje moeten.
Ja, en dan krijg ik wat ziet ze krijgt de recht zei. Ja, je moet zo opletten, want je bent met je eigen skip bezig. Maar er komen oren skip maar achter je wil je de concurrent achter je horen. Maar je moet gewoon uitzien. En je ziet net alles, want er zit een heel soort zeil en er zitten heel soort mensen voor je. En dan is communicatie van zo'n team is wel belangrijk. Je ziet ook heel mooi hoe sommige scootjes dus nog nooit de tonnen tamatten en de oren er al omheen naar binnen. Zuidwesthoeken jouweren. Ja, en dan hebben we toch even wat mist. Ja. En dat reken ik mezelf aan. Want waar is Jouweren zat dichtbij de Zuidwesthoeken komen? Dat moet bij die tonnen. Kan ik een beetje vertekenen beeld wijzen door de camera, ja, maar de lange lens. Dat is misschien minder dichtbij als zat het nou lieket. Dan zoeken we een beeld van Bob en dan krijgt de afstand wat beter zien. Maar nou, als dat het geval is, dan is dit zo'n momentje. En we zien het nu in de achtergrond waar een foutje maken wordt. Want het is nu de Zuidwesthoeker die eigenlijk net dat loefduel aangeeft. Die stuurt hem een beetje naar beneden. En we zien nu hieronder in beeld niks aan de hand. Jenne Wout komt als eerste roen. Daarachter hebben we de hele mannen. Daarachter hebben we Akre, maar het gaat even om scootjes Fjouwer 4-6. Scootje Fjouwer wie is Zuidwesthoeker die naar beneden stuurt. Scootje 4 is Jouwer die omheen stuurt. En hier zien we het in beeld. Jouwer laat het net gebeuren dat Lemmer boven hem langs komt. Maar ik denk dat Zuidwesthoeker hier door die hebben gegooid. En ze hebben geluk dat Lemmer en Ljout even een loefdueltje gaat. Maar hier is zo'n momentje dat je erbij wezen moet. Hier is zo'n momentje dat misschien een fout maken wordt en dat je een puntje winnen kan. en dat puntje wordt dan woon door de Jouwer. Nou, die creëren hier een kans om dat puntje te pakken. Misschien gebeurt het net, want de Zuidwesthoeker hier nou weer een beetje gong. Maar dit is zo'n momentje van, oh, ben erbij. En als het een puntje is, ja, dat is een duur bevochten puntje. Want zo makkelijk kom je er net langs. Dat gaat wel langs, jongen. Ja, voor deze man is het... ja, dit is mooi om even te zien. Dus hier hebben we het links in beeld Zuidwesthoeker. En het is inderdaad, denk ik, Jouweren die hier een plakje opschoot. Maar misschien wel in het kiel zocht de Lemmer. En die ben gewoon als eerste op de zone, maar die heeft vrije wien. En Jouweren komt nou mooi wien. Dus die wien eerst gongs omheen, krijgen nou als eerste de wien. En nou vallen ze als het ware mooi die wien richting de Zuidwesthoeker. Ja, en dit is wel een foutje wat mij betreft wat de Zuidwesthoeker oor te rekenen is. Want je hoeft die door net hier te zetten. En het vervelende voor hem is, het is net ingen, maar het is voor 2 en het is voor 3. En dit is wel mooi, want ik ben wel onze kampioenskandidaat die zijn kans gesjuggen. Boom, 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 alle 3 er langs, alle 3 een puntje won. Ja. Ljout is er nog net helemaal, maar die zit op het vinkentouw om hier ik een puntje te winnen. En dan in dat geval gaat Zuidwesthoeker in één keer van Fjouwer naar Zoon. Ja, en dat... Nou ja, wat ik zei, dat gebeurt alleen nog had je een foutje maatje. Hier zie je het, ja, het verschil in snelheid is gigantisch. En dit is er wel een beetje aan te rekenen. Want er is geen reden om zo leeg te gaan in zo'n hele wiens rak. Dat hoeft net. Hou gewoon die door dicht. Het is bezield, het is hele wien. Zwaarder voor rondte bij die tonnen. Niks aan de hand. Voor de hele mannen zullen hun zorg wezen. Die hebben heerlijk vrij wetter. Kunnen lekker hun eigen wedstrijd zielen. Worden voorlopig ik nog net bedreigd. Die zit er heel mooi bij. Die zit, ik maar een heel noffelig gevoel, denk ik, nou daar op dat dek. Ja, en als je dan achter je sjuggen en je sjuggen op plakje Fjouwer 4-6 zo'n mini loefdueltje ontstaan. Rechts achter in beeld sjuggen, Jouweren, Ljout en de Lemmer zit er volgens mij tussen. Ja, ze gaan alle 3 hier de Zuidwesthoeker pakken. Wat ook wel interessant is om te zien, is ze komen potentieel met 2 skippen dubbel hier om die tonnen heen. En dan wordt die ondiepte in één keer van belang. Dus het had even door, we hadden er even op wachtje maar we hadden eindelijk wat sensatie. Je wilt al remmen? Ja, je wilt al remmen en dat mat ik wel, want volgens net dubbel dik om die tonnen heen. Dus ze hadden er alle belang bij dat Jouwer die je gong maakt, die mag zo snel mogelijk voort. Want als je de boetebocht zielen mast, dan mag straks een klapkemaatje. En toevallig loopt hun volskip van Ljoutje bij de onderste tonnen. Ik zou de ankers ophellen en aan de kant maar het volskip, want ze hadden die rondte misschien wel nodig, had het zo terug. Ja, maar ze mogen net boeten het wedstrijdwetter komen. Oh, en Jouwer gaat langzaam en dan komt Zuidwesthoeker mooi snel hier. Dit is zo'n momentje, hier heb je deels controle op, maar hier ben ik afhankelijk van oren. En Jouwer gaat je goed uitkomen, die had een plakje woon. Zuidwesthoeker had hier een probleem. Voor Ljout, dit wordt vervelend. En het moeilijke is, als je nou even ronddenkt, hier zie je echt wat oorsdwang kennen. Net echt. De situatie speelt zich een beetje uit, zat hij uitspelen. Zuidwesthoeker hier de oorsdwang kennen, maar zowel Ljout als Lemmer hier het eigenlijk net oorsdwang kennen als dat ze nou doen.
Jouwer had geen probleem, maar het probleem is de Zuidwesthoeker die met volle meer snelheid hierop uitkomt. Maar kist er eigenlijk net boeten om, want daar houdt het wedstrijdwetter gewoon op. Dus ik ga het wel proberen. Ja, ze doen het al. Nou heb ik eens een keer bij de Zuidwesthoek om boord West. En dat wie een trainingsrondje. Maar toen heb ik echt vol bewondering zien hoe het ook de grote stuurkoer. Ja, dat geldt voor al die mannen. Hè? Ja, fantastisch is het om dat te zien. Hoe er heel deun tussen twee pijlen terug stuurde. En dit slag het ik krek, denk ik. En hij gaat het hier ook redden. Ja, de wien is 4 links, zodat ze echt het volgende rak gewoon bezielen kunnen. Hij is er nog net langs, zo liep het wel. En hij komt ook een heel eind, want hij had meer snelheid. En Ljout luidt maar weinig snelheid in de vuile wien. Maar ze moet de volgende tonnen aan de linkerkant houden. Dus dat betekent dat hij er helemaal boeten omheen zielen moet. Dus ik ben blij dat dit zonder problemen oplost. Dit hier oorzaker in de kin. Hij had je wel absoluut plakken verspielen, want hij lag voor de jouweren. Dat moeten we net vieren. Maar qua stuurmanskunst wordt het knap oplost. Het is overigens wordt het tweede keer dat ik van Ljout zeg, want juist op de Veenhoop hingen ze dat ik, dat ze zo als slachtoffer uit zo'n tonnenronding komen. En dat is... Ze proberen dit goed te doen, maar je wordt dan toch even slachtoffer van de situatie. En dat is wat joer. Juist kost dat een heel soort punten, want de line voor anker kwam het hele veld voorlangs. Nou is het in principe maar in je puntje wat het kost. Het is toch een beetje een teken op de wand. Ja. Uiteindelijk kost het nog net hier een puntje. Hè? Want ze lezen nog altijd wel zonde. Maar ze hier een puntje pakken kennen. En dat is correct net slagen. Maar eerst dus nog wel altijd Jenne Woord. Waren de hele mannen treien akkeren. Fjouwer lijkt nou de Jouwer. 5 de Lemmer. 6 is Zuidwesthoeken. Is dus oude zakken van Fjouwer naar 6. En op een zandenplakje nog Ljout. En dan valt er een gotje. Na die eerste song. De eerste helte. En dan een lietsgotje. En dan komt Langwaar erom. Dit is de Lemmer. Ja, en dat is dat gat wat al ontstien weer voort binnen 3 minuten na de start eigenlijk. Hè? Dat ze even zonder wienlijn machinaal les in van elkaar. En de voorstel gewoon voortzielen kunnen. Ja, we zien hier in beeld. Het is toch de Zuidwesthoeker die een heel lijn komt, maar meer snelheid onderlangs. Dus hartstikke helemaal gelijk. Het kost het net een puntje, maar in principe weer het een hele grote kans voor Ljout om de Zuidwesthoek om dat foutje uit te straffen. Ja. En je directe concurrenten doet het wel. Jouwer doet het wel. Lemmer doet het wel. Ja, daar mag je eigenlijk bij wezen. Hier bij Langwaar. Hier achter Grauw. Mooi hoe het Albert Visser daar voor op het punt staat. Van zijn scootje, het lemste scootje. Hoe er alles in de gaten houdt. En zijn zoon ik ontcoachen is. Andries Brouwer. Debuterend skipper. Die gaat hier om de tonnen heen. Maar achter hem de meest ervaren skipper van de hele vloot. En dat is Douw Visser van Grauw. Ja, die zal ik graag langs willen. Want die kent denk ik krijg wat hudden die baan doen. Ja. En er zit een heel goed forum waar die ik gebroekmaatje kent voor die snelheid. Maar voorlopig komt hij er net langs bij Langwaar. Hij zei, ik maar weer. Douw Visser van Grauw is een beetje afhankelijk van oren. Je kent net, want er wordt soms wel heel makkelijk zijn van, oh ja, Grauw komt weer naar voren. Want dat doen ze altijd. Maar dat is soms wel wat te makkelijk. Want het is net zo makkelijk. Het is net zo vanzelfsprekend. Het is hartstikke knap dat het elke keer wel lukt. En daar mogen we nooit te makkelijk over denken. En ik denk dat ze no zeggen achter Langwaar. Ja, als Langwaar geen foutje maakt, het komt Grauw er net langs. Zo simpel is het. Ja. Je zust wel dat de Jouwer, ze krijgen alle Jouwer nog heel dicht bij me komen. Maar nou rint de Jouwer er wel een beetje uit. Die bank het krijgt even meer snelheid. Maar dan zei Rinus, ja, maar hij gaat ook als de brandweer. Vorig jaar dacht ik dat de Jouwer een van de snelste scootjes wint. Maar hier zijn best wel wat rommelige beslissingen zo nou dan.
En positionering dat ik dacht, net fantastisch. Wat ik nou op Grauwsjoen had, weer echt heel mooi om te zien. Echt heel dominant. Het straalt heel veel zelfvertrouwen uit. Het straalt kracht uit. Van, als je dat waren, mooi skip, zat te positioneren, sokkenklapjes. Dan denk ik, ja, die moeten we net vierten. En ik Juster wint ze starten op 11, finish op 8. Met 3 plakjes. 8, net een fantastisch resultaat. Maar die 3 plakjes had je. Nou lezen ze op 4. Dat is helemaal net zo raar. Nee, zeker net voor scooters Jouweren, die het volgens mij, maar dat wisten we volle beter dan ik, traditioneel helemaal niet zo makkelijk had in de eerste 3 dagen. De eerste 3 dagen weet ik eens net heel goed. 2015 wien ze kampioen. Dat weet ik dan wel uit te hollen. Maar Jan-Dirk Rijenga doen nog als skipper. Maar dat is de laatste keer dat ze kampioen winnen. En het is nevens mij de laatste keer dat er een oor als een achternaam Visser kampioen is. Ja, en sneu na de wedstrijd op Grauw, dat Jouweren zo mooi won. Praat ik met Rinus de Jong en hij had zijn zoon aan boord, die zus hier. Nee, dit is het scootje van Grauw, dus je kan Rinus zijn zoon net zien. Maar de zoon van Rinus de Jong die zit aan boord bij het scootje, is daar pijler. En zijn dochter is pijler bij Drachten, want er weer geen plak meer voor op het scootje. Maar dat vonden we wel heel spittig. Volgend iemand die ik bij mij zeiden. Nee, maar we oud was. Dit is Grauw. Dit al hier een hele verste ploeg heeft. Eens een keer een wisseling. Maar de basis bloedt altijd hetzelfde. En dat betelt het hem uit. Dat zie je aan het teamwork. Zuidwesthoeken. Ik een vrij constante ploeg altijd aan boord. En Ljouwert is ik heel constant bleun. Alleen nog een naadviseur. Hè? Maar, een collega van Dij. Als topzieler. Ja, en ik denk dat Pieter Jan nog net volledig tot zijn recht komt op deze wetters natuurlijk. Want je had je net zo, wat ik al zei, je had je net zo volle invloed op je keuzes. Je kan net of naar links of naar rechts, want je wordt beperkt door het wedstrijdwetter. Ik verwacht je vol dat hij de komende dagen het verschil maatje kan voor het Ljouwte scootje. Ondertussen hebben we een beeldje van Jenne Woord. En mooi, we concluderen dat de wien misschien wel wat naar links draait is. In ieder geval had Jenne Woord wat via de links gaan, want ze helden nou net in één keer. Dus zij moet nou als leider een klapje maatje in de volkersleer, terwijl de scootjes daarachter, Helemannen en Akrum, dat net hoeven. En dan gaat het hut, hè. Dan hier ze zo'n hele grote voorsprong. En wat hier in beeld gebeurt, is gewoon letterlijk elke seconde 3 meter minder gat. Ze varen de Saneta en daar kun je net zo vol ontwannen als Jenne Woord. Ze binnen voor het net langs, maar ze binnen in één keer een stik dichterbij. De hele mannen krijgt nog, ik wil een beetje minder, maar die gingen gewoon in één keer die tonnen helen. Die hoe net dat tussenklapje te maken. Ja, en 2 keer door de wien. In zijn rak, maar deze wien kost gewoon. Ja, zeg ze maar, meter is 50. Ja. Heel rustig die fok naar de andere kant begeleiden. Ze volle mogelijk druk meenemen. Je broeken de fok een beetje om dat skip door de wind te krijgen. Dus ze houden wat langer beet. Fok bak nemen ze dat. En dan ga je op de voorkant van het skip al druk in het zeil. En dat drukt die punt eigenlijk een beetje om. Dus dan hoeft de skipper wat minder te sturen. En dan broek je de fok om het skip de bocht om te krijgen. Ja, verder zit er net een heel soort wisseling in. Nee, het zijn dit soort lietse kansjes. In dit shot, wat we nou hebben, zie je dat de hele mannen. Maar daarachter, Akrum, die had wat moeite met die lijn. Dus die luidt wat leger. Dus die had nou les. Die had smarge wien van de hele mannen. En daardoor kies ik gewoon wat minder heeg zielen. En als de Jouweren dat net had, die zullen we nou ook al een beetje afvallen. Maar als die dat net had en die kunnen wat heger horen, kunnen die centimeters dichtvaren op Akrum. En dat zijn de lietse kansjes wij het van hem had in deze wedstrijd. Het is inderdaad de wind die een beetje naar links draait is. Dus echt de scootjes hierachter mat, een beetje volle mat, een beetje deljan. Toch denk ik dat vooral de hele mannen dit gewoon in één keer helling gaat. Die zou wel ik zou zeggen een mooi klapje maatje, maar die zou je wel eens wat beter winnen kunnen ten opzichte van de directe concurrenten. Iets dichter bij Jenne Woord en iets verder voor het varen van Akrum.
Akrem, die moet misschien achterom zijn, want Jouwer zit er net zo heel veel meer achter. Nee, Jouwer zit er aardig dichtbij nou. Ja, hier zitten we op de kont van Ljout en dan is het toch, dan moet ik toch rond in 10 minuten lien. Ga je toch les van de Zuidwesthoeken. Zit er toch voor. En ja, waar kom je dan ook langs? Zuidwesthoeken stuurt wat te heeg, denk ik. Dus die wil net in de vuile wien belanden van de Lemmer die ervoor loopt. Ja, als je zo heeg stuurt, ben je hartstikke langzaam. En als Ljout zijn, dan ga je daar gewoon les van. Kijk, je ziet het weer broek de fok om te sturen. Dus houden de fok een beet, houden hem even beet. Dan draait de kop van het skip lekker makkelijk rond die tonnen. Had Sieber net zo volle roeruitslag nodig achterop. Want roeruitslag is remje. Dus hoe minder die hoe te sturen, hoe beter het is. En zo zie ik, dat we hadden natuurlijk vaak hoe de skippers. We hadden nog wel eens hoe de adviseurs. We hadden net vaak hoe deze man bij de fok. Terwijl die binnen ik belangrijk. Misschien wel cruciaal voor dit soort manoeuvres. Wat doet Ljout nou? Ja, Ljout hier toch de volle smargewien van de Zuidwesthoeken ervoor. Helpt dat hoekje krijgt net. Kiest ervoor om dan maar hoe start te gaan. Dus dan is hier Trodewien, maar ze nog een keer Trodewien en bij de tonnen nog een keer. Zuidwesthoeken draait mooi zo mooi. Dat is misschien wel hun geluk, weet ik net. Waarschijnlijk net, want die krijgen aan weer op hun snuffer. Dus hebben ze nog een heel stuk in de smargewien. Wat we vooral zeggen is dat het net alleen nog Jenne Wout weer, maar ook de scootjes erachter die het net meer in één keer helen. En een slagje mooitje matten hier in de volksleert. Ja, ik denk dat Ljout nog wel eens ronddenkt om die tonnen van Krek. Want dit kost zoveel meters. En ik is een nood Trodewien, leuk. Maar dan had de Zuidwesthoeken de weg voor. Had ze wel les van hun smargewien. Ja, dit kost gewoon 50 meter. Ja. Ten opzichte van Jouweren. Ten opzichte van Lemmer. Ja. En dus zou dus de wien is wat naar het westen te gaan? Ja, de wien is een beetje naar het westen gegaan. Is ik wat minder worden. En als de wien wat minder wordt, dan is de hichte die de scootjes zielen is ik wat minder. Dus als het lekker stevig trof is het behoorlijk scherp onder de wien zielen. Maar wat minder wien is dat wat minder. Ja, dan hellen ze die tonnen krek net meer. Voor u is leuk, want nu moet er een klap gemaakt worden. Dus ik voor de scootjes die we daarachter wat dichter bij elkaar hebben. Mooi lang waar, grauw, Watzijn, Huzum, Snits. Hier zien we dat clubje in beeld. Als die wien, en voor hun valt het al wel het mooiste, zij kunnen al wel wat heger, maar als die wien een beetje draait, ontstaan er wat kansen. Is dit misschien wel de redding voor Heerenveen, die een mooie soort snelheid de leiders invat. Voor Grauw, die eindelijk wel van lang waar komen wil. Dus dit is wel een groepje waar nog wat gebeuren kan. Ja, voor Jenne Wout, voor deze man, het moet echt wel werken worden, maar het is relatief makkelijk nog, ondanks dat ze wel wat meters verlen hier ten opzichte van de hele mannen. Het gevecht tussen Ljout en de Zuidwesthoeken. Ja, en ik denk dat we hier Ljout zeggen die er langs komt. Dus Ljout gaat hier de romte voor de wal, hier Trodewien. De Zuidwesthoeken mat dan die romte Jan. Dat is net oors, ondanks... en ze hier natuurlijk bakbord stuurbord, maar ze mat dan ik Ljout de kans om hoe start te gaan. En volgens mij, we zien het net in beeld, maar ik denk dat dit een verschil in boordhandeling is. Ljout je Trodewien had het skip vrij snel weer op gang. Zuidwesthoeken je Trodewien dwor het even. En dan dat hele accelereren van 0 naar 100, zoek ze. Dat dwor het maar deze wien misschien wel 30 seconden. En Ljout is krek elke keer wat sneller. En die varen hier sauer heen. Dus pakken ze toch dat plakje. Pakken ze toch dat plakje. En dat is ze eigenlijk ik on hun stand verplicht om dit soort kansjes te benutten. Hij is wel. Jenne Wout leidt nog op 1 en de hele mannen op 2. Akrem op 3. Ja, en hieronder in beeld hebben we een groepje van 4 bij elkaar. Mooi lang waar voorop. Die echt heel heeg zielt. Grauw erachter die alle moeite had. Maar heel erg in best doet om die lijn te houden. Net erachter te vallen. Maar dan zie je wel links in beeld dat het scootje van Heerenveen vol moeite had met die lijn. En dan ik weer een heel soort iepening of een heel soort hichte fotje had. Waar terug het samen wezen kind dat Huzum en Snits daar langskomen. Dus het is de eerste keer eigenlijk dat we een soort van cruiserakje hebben en dat de skippen voor de winter heen komen. Dus het is nou opletten. Ja, vuile wien. Dit is waar de kampioenskandidaat het verschil mooiste kennen. Dit is het moment waar Grausje en Maat dat ze van lang waren ook komen kennen. Maar nu krijg je dus wel dat er in de Volketsleert kruist wordt. En dat er ik scootjes de vaderwien bedelmatten.
Dat maakt het wat onoorzichtelijk, maar tegelijk mooi. Want dit vreegt het wel wat van de skippers. Ja, en nou is het denk ik wel zaak voor de scootjes die voor de wing gaan, dat die goed hun bakboordskant houden. Zodat je elkaar een beetje leven laten. Ja. Ja, wat zijn als eerste Iseltrodewien. Grauw die draait erop. Daarvoor Sjen zal denk ik Langwaard direct mooi maken. Maar op deze manier zeggen we, ze krijgt Ljout de Zuidwesthoeken voorbij gaan. Het is even nieuwsgierig om te zien of het grauwste scootje echt lukt om hier op boothandeling. Wat is het goede Fries gewut daarvoor? Ja, weet ik net. om op goede manoeuvres, maar meer snelheid te zien dat je het verschil maatje kennen ten opzichte van Langwaard in dit geval. Je ziet heel mooi in beeld hoe lang het wordt. En wat zijn we als eerste Trodewien en die had dan ik de meeste tijd om weer op gong te komen. Maar ja, die keer dat je op gong bent, kom je de volgende waltje in en maak je weer. Dus de snelheid mooi met Tros aan Oestag in is cruciaal op dit soort momentjes. En ze zullen je 4 genoeg Trossielen willen, zodat ze boppen de zuil langs kunnen van de hele Moine en van Akkeren. En ik Langwaard die had er belang bij om zo dicht mogelijk zijn Grauw aan te lezen. Want als ze de krek onder voordraaien kunnen, dan had Grauw last van hun. Wat dat net het geval is, ben ik bang dat ze hier potentieel een plakje verliezen. Maar als ze 4 genoeg, dus nou maar genoeg gaan, tegen genoeg zijn Grauw aan door de wien kunnen ze, dan kunnen ze hun 8e plak is het denk ik, voorlopig vasthouden. Grauw luidt 9e. En Langwaard luidt ze krek 8e. Ja, en wat zijn ziende? Ja, dus wat zijn en Grauw gaan allebei de Trodewino. Langwaard draait ervoor en dan is het, nou has de hele bemanning nodig. Die vak moet begeleid worden, dus die snelheid moet mooi door de bocht. Zo snel mogelijk dat schip weer op gang. En dan, alleen nog dan, kan Langwaard hier Grauw achter zich houden. Maar dit is wel zo'n liedskansje waar Grauw het probeert. Jou het gelok en kans is wat er werd erom in Holle heen shit. Het betelt het nou net vooruit, maar het weer wel een kansje. En dat zijn de kansjes die je creëren moeten. Ja. Ik zei wel, het betelt het nou net vooruit, maar ze binnen nog net bij die tonnen. Maar dit is wel wat Langwaard heel goed in had hier. Is die had hem zat dicht je Grauw aandraait. Dat ze daar les van hadden. Dus als ze hem nou heen horen, is het voor Grauw net zo makkelijk om die lijn te horen. En zo het normaal splitsen zou wijzen dat Grauw achter Langwaard voortzakkert. En dat Langwaard als eerste bij die tonnen komt. Dus tot nota goed die en terug. Toch een van u zijn debuterende skippers. Andries Brouwer, ja. Hij intussen was jongen dat Ljouwert in die Zuidwesthoeken voorbij gaan is om die tonnen. Dus Ljouwert nu op het 6e plakje en Zuidwesthoeken op het zonde plakje. Maar dit gevecht in de middenmoot is ik heel mooi om te zien hoe ze dat doen. Ja, en deze is voor Grauw cruciaal. Want als er nou langskomt, dan has nog een jellere trajectier om zien als ze op de gongmaatje kist. En dan moet ze nog een beetje geluk hebben. Om dat grutte gat wat ervoor zit, om dat dicht te varen. Redden ze dat net, ja, dan wil je toch weer een beetje ophouden. En dan zit er een heel soort scootjes heel dicht achter. Dus dan komt er toch een hele hoop dreiging van achter. Ja. Ja, voorlopig is het scootje van Jereveen. Wat hier wederom de dupe wordt van een wat drokke situatie. Gebeurt iets te vaak om het tafel te nemen. Overigens verwacht ik wel een heel soort van hun nog de komende dagen. Want wat ik toch te zien op Grauw weer dat er een wereld of snelheid in dat schip zit. Dat is mooi, zeker op dat lange cruiserak op de I. Ja, dat rent wel, dat doet wel. Dus dat we straks op het vrije wetter binnen en ze kind daadwerkelijk optimale snelheid uit het schip helen, dan denk ik echt dat Jereveen een van de snelste skippen had. Maar ik geef het Joert net hoor. Joert geeft het door deze ploeg vooralsnog. Precies. Deze ploeg die het heel mooi vooronleidt. En altijd staat er ook de koppositie in het klassement pakt. Jennewaard op nummer 1. Dit is de kont van Snits. Die het achterin zielt, 12e.
helemaal geen wind meer. Hè? Totaal net. Nee. En dan is het verschil groot dat je een beetje vrije wien hebt. Je kan een beetje je eigen rondte zien. Je kan hem een keer Deljan. En met Deljan bedoel ik, krijg even een beetje leger. Krijg even die scoort los om hem op gang te brengen. Ja, en die orenscootjes die hadden die luxe soms net, want die hadden les van oren. Het enige wat hier nog even spannend is kind lang waar. Heeg genoeg ziel blijven dat grauw erachter zakken. Want oors hebben we toch straks een bakbord-stuurbord situatie bij die tonnen. Ja. Het zou wel heel klassiek zijn dat grauw op deze manier weer een plakje pakt. Het is ik hoe ze van fjouwen naar Trijgong op grauw. Ja, dan wordt helpt die tonnen krek net en daar binnen. Ja, nou creëren ze toch weer dat kansje. In principe, als lang waar het goed door, moet het net kennen, maar ze hadden mogelijkheid weer creëerd. En dat maakt het grauw zo'n goed team en zo'n goed scootje wat mij betreft. Er is geen mogelijkheid, ze creëren iets en soms lukt het. Heel vaak lukt het, ze kozen puntjes op. Soms lukt het net. Dat zou nooit het geval wezen, maar denk ik. Als alles gaat, zat het jet in. Maar ze creëren het wel. Ze zetten altijd druk op die boorden ervoor. Ja. Hier krijgt even Drachten in beeld. Noem maar lijst. Hier op het wetter bij Jennewoud. Maar Drachten lijken wel aardig gong te hebben. Wil zat Heerenveen daarvoor net al het volle gong hier. Nee, en nou ben ik krek. Wie ik zat er ook mooi deze hele situatie dat ik even mist heb hoe de positionering met Ljout en Lemmer ging. Want Ljout had ervoor gekozen om wat leger te houden terwijl Lemmer boven de zeel langs ging. Maar ik denk dat Ljout hier Lemmer voorbij gaat in dit rakje. Want Lemmer had heel weinig druk daar in dat hoekje. We blijven eerst nog even bij dit. Dat is misschien, je ziet het toch in beeld. Lemmer daar maar heel weinig wien. En Ljout die ervoor gekozen had om eerst wat delta te aan. Eerst dat skip op gong. En die komt nou maar snelheid en een hegere hoek. En met een hegere hoek bedoel ik dat ze wat meer hele wienzielen. Kiezen maar meer snelheid door die leiden heen draaien. En als daar even terug bent, op de zone mars dit wel wat wien. Dat zeggen we krijg bij Jennewoud. Dus ik denk dat we hier een goede actie zeggen van Ljout. Dus onder het vorige rondje zien ze hier nog de Penari mooi Zuidwesthoeken krijg wel krijg net. Die winnen ze in het vorige rakgebied. En hier pakken ze nog een puntje. Dit is wat je verwacht je te zien van een kampioenskandidaat. Op deze manier puntjes sprokkelen. Op deze manier skip voor skip naar voren. We moeten natuurlijk net vieren dat jou het Azen minder 4 in de lange sleert hoeft zelfs. Hè? Dus dat scheelt ik een heel stuk. Ja, en je ziet toch dat het langwaar net echt slagen is om heeg genoeg te houden. Dus Grauw die bleef heel heeg prikken, heel heeg kniepen. Het gaat belachelijk langzaam. En dat is aan de ene kant omdat ze net zo volle wien hebben. En aan de andere kant omdat ze maximaal proberen heeg te zien. Langwaar proberen het wel. Dus die proberen een beetje gong te maken en dan snelheid vooruit te maken. Zodat ze voorlangs oestag kennen. Op dit moment lijkt dat net het geval. Dus wat Grauw je die had, is een kans creëren. Die houdt heeg. Langwaar kan er net voorlangs oestag. En wat ik krijg van Ljout zei, wat je verwacht je van een kampioenskandidaat, zien we nou toch ook weer bij het Grauwste scootje. En dat bleef toch knap. Die pakken je toch weer een puntje. Ja, en die haal je maar weer. Ljout hier in beeld. Ja, mooie actie, mooie inhaalmanoeuvre. En nu is het... ja, laten we deze inderdaad eerst even pakken. Even zien wat Grauw docht. Het gebeurt heel langs, maar ja, langwaar kind net door de wind. Die moet gewoon wachten. En we hebben gelukkig weer droombeelden. Notenbuien oer is, ken de drone de loft in. En hebben dat hele mooie oersjog weer. En dat is juist goed Grauw. Ik denk langwaar pakt. Ja, langwaar kind net door de wind. Grauw zal een pietje erom te mooitje. Ja, ik krijg wat nostalgische gevoelens bij deze beelden. Want hier is voor mij een ziel begon hier op deze lietse wettekes. Dus. Maar het is inderdaad Grauw dat hier bakbord stuurbord had. Dus langwaar kind net door de wind. Die mat wacht je tot Grauw wat doet. En die wint hier een plakje voorlopig. Maar het verschil tussen Grauw en Zuidwesthoeken is toch dit hele gebeuren wel gigantisch groot worden. Dus voorlopig bloot het ik even bij dit in een plakje. De hele moanne houdt staan op het tweede plak. Wil zat Jennewoud er een heel eind uitrent. Een heel eind uitrent. Duidelijk te zien hier dat Grauw
voor Langwaar om de tonnen gaat. Dus we scroeven op Grauw op het 8e plak en Langwaar op het 9e plak. En daarachter verhoor het net zo volle. Wat zijn nog altijd zien de Huzum 11, Snits 12. En dan mag ik even zien wat. Ja, Drachten nog altijd 14, dan is Heerenveen de nummer 3. Dan zien we dat Rinus de Jong, hem uit jouwste scootje, dacht het ik nou, het weer prima, leidt op het 4e plakje. En het was nu een fantastisch, zelfs die overwinning. Maar juist er weer het alle keer wat dreger. Juist er weer moeilijk. Ja, een hele moeilijke dag qua, vooral de heel winststeken. Ja, pech, denk ik wel, wat bel pech weer. Aan de wien, dan helpen we weer een bult in en die steken heel wien, verder wien. Nou, dan bouwen we een paar lezen. En dan kwam alles er weer doorheen. Dus dat was een hele moeilijke dag, ja. Ja, want je kwam ik op een gegeven moment in een situatie bij de tonnen terug. We hebben nog een onvaring gehoord, er wie een protestvlaggen. Die winnen laten we toch weer uithellen. Ja. Waarom hel je hem die er dan toch weer uit? Nou, omdat dit wetters binnen, nou ja, dan moet je wat geven en nemen. En natuurlijk, het kost je wel een paar plakken, maar ik vind het net een wedstrijd om te protesteren. Die jongens die laten er eigenlijk verdedigen, ik kon er ik aan het volgende van. En ik kon eigenlijk aan de kant maar op. Dus ja, dat gebeurt je dan en eerst ben je wel eerlijk natuurlijk. Maar later denk ik van ja, je moet je net protesteren. Je moet het kampioenschap net winnen. Dat was nog waarom te doen. Ja, dat denk je al wel een beetje als kippers onderling van we laten het je wel even gaan op deze wetteren? Ja, dat moet. Maar als je hier op die streep is, dan wordt het niet een ravage. Dan hebben we al een hele bult doeken in de schepen en verven en alles eruit. Dat wordt een bende. Ja, dat ken het ooit. Maar ik denk iedereen net van die protesten die worden hier toch niet. We zien hem gewoon dan ik maar al hier op de tonnen, want het wordt toch al hier, laten we toch al hier wel weggaan. Nou, dat denk ik niet. Nee, je moet je echt wat nemen en wat gaan. En soms ken gewoon het ooit. Meer rond het er net. Dat zei Rinus de Jong, die het op het 4e plakje leidt. En dan zien we hier dat Jenne Wat de lange sleet in gaat. En dat betekent dat de finish erin leidt. Want anders dan gaan ze daar net heen. Ze moeten dus die lange sleet in, daar leidt een tonne, daar moeten ze omheen. En dan moeten ze waarom naar nummer 1, hetzelfde plak dat ze ik starten binnen. Daar moet Jenne Wat dan nog weer heen zielen. Dus de finish leidt erin en dat is aardig op het tijd. Ja. Aan de andere kant, maar de snelheid die er nou in zit en de wind die we nou de marsje binnen er voorlopig nog net. Het lijkt erop dat ze wel een relatief hege hoek zielen kennen. En daarmee bedoel ik dat ze best lang hoe stuur wordt heel via de lange sleet in kennen. Dus het is net rjocht in de wind. Dus een maatje redelijk wat meters richting tonnen. Ja, dit is een fantastisch shot. Hè? Ja, op naar wat, zoek ze. Op naar de bouwmeesters. Maar... we zien dat het net goed gaat. Het gaat net goed. Die ton is nog een eind. Ze zullen hem net in één keer helen. We zien dat die BM hier aan de linkerkant, dus aan de linkerkant in beeld, daar hebben ze nou even les van. Daarom zijn ze er net rouwig om wezen om wat leger in de rechterkant aan te zien, dat je daar zo min mogelijk les van hebt. En dan zijn ze zodra ze die BM'kes voorbij binnen proberen om zo heeg mogelijk te zien, zodat ze die tonnen wel helen kunnen. Maar ja, ik waarom, Jilt, dat zij dat hele stuk, door de leiter van die BM'kes toch nog een startplak aan moeten. Maar een eind bij waarom? En dan zie je toch, ondanks dat het een walstart is, hoe belangrijk de start is. En nou krijg je hem. Mooi is op voorhand beginnen. Maar voor de komende dagen, als je één keer voorhand lezen, dan wordt het leven een stuk makkelijker. Hier hebben we jou in beeld. Mooi een hegere hoek, inderdaad. Ik weer even wat gonger in. Joer toch weer een hele goede wedstrijd. Dus vooralsnog moeten we zeggen dat Juster de uitschitter weer. Ja, naar onderen. Naar onderen, ja. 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 Revanche voor Juster, voor Jouwert. Jouwert is starten op het 10e plakje, leidt nou 5e. En dat we dan naar de Jouwers zoeken, die starten op 4 en leidt nog altijd 4. Dus die moet wel een
tik verder. Even rekenen. Naar 10 en naar 4. Dat zit 6 scootjes tussen. Dat is ongeveer 180 meter. Nou, er zit nou tussen de Jouwer en Ljouwert zit nou ongeveer 120 meter. Dus dat is zo betutten. Dat Ljouwert ik nog wel verder werk in. Ja, en dan gaat het er heel erg van nou hingen hoe ze straks door die leiders in de lange sleet komen. Krijgen krijgen even een zuchtje op die het dat ze de trainen drieën kennen of lezen daar lang parkeert. En dan krijgen we toch weer een beetje hetzelfde scenario als juster. Dat het zowel voor de commissie als voor u heel dreig wordt om te zien in welke volgorde ze finishing in. Ja, dat is dan heel dregend, Sjen. Ik voor de commissie zelfs. Ja, hier zie je het in beeld. De hele mannen die houdt hem heeg. Dus die kiest ervoor om vol dicht onder die BMK's langs te gaan. Waarschijnlijk met het argument zodat ze in één keer die tonnen hellen kunnen. Maar de prijs die ze ervoor betalen is dat ze heel wat les hebben van de BMK's nou rechts in beeld. Dus wij Jenne Woord ervoor kiest om zo dicht mogelijk aan de orenkant. Nou net meer bewust, maar eerst maar uit die leiden. Kiezen ze deze scootjes ervoor naar horen, maar zo heeg mogelijk. Dan maar een beetje. En ze hadden natuurlijk grote turen, hè, dus er komt echt wel wat wind daar bovenin. Maar ze hadden wel les van. Je stiert gewoon wat minder wind. Een man op een stijger, die wat je een Johannes Meter zei. Johannes Meter die het achterop zit bij zijn neef Pieter Meter op het Akkerme scootje. Ja, wat de man zijn heeft, dat kunnen we vanzelfs net mooi nemen. Hij zwaait nou even heel vriendelijk naar huis. De beste stuurlui, hè? Ja. Dat is ze. Precies. Maar ik zou dan zeggen, als Akram zijnde, ik blauw net achter dat scootje van de hele mannen. Maar ik zag correct even de orenwal op. Ja, ik denk dat ze dat wel als optie hebben in hun gedachten. Alleen nog het nadeel daarvan is dat ze wel echt onder de zuil van de hele mannen langs matten. En ja. stel je voor dat Akram dat doet, wat zo stoot dan als de hele mannen best. Ja, dan stuurst op. Dan valt ze dan eerst voort mooi en dan maken ze het heel moeilijk voor ze. Dus ik denk eigenlijk dat Akram vooralsnog geen orenkeus had om te volgen. Deze twee ben ik zou starten natuurlijk op 2 en 3. Ja, Dus 1, 2, 3 is gewoon de startvolgorde. Ja, en voor Jenne Woord zal het geen probleem wezen. Waarschijnlijk voor hele mannen. Als ze als het ware bij die tonnen komen, echt geen probleem om hier als het ware te finishen. Dus de meeste spanning voor de finish komt wat dat betreft tussen nummer 4 Jouweren en nummer 4 Vljout. Ja. Dit is Jenne Woord. Ja, en dit doen ze keurig. Ze rennen zo lang mogelijk langs die wal. Je wilde hier net door de wien. Want als het door de wien mast is langzaam. En dan mast binnen een hele minuut mast nog een keer. Want dan ben je alweer bij de orenkant. Dus hoe langer dat redden kist om daar langs die wal zielen te kunnen. Desnoods maar een beetje heger. Hoe beter het is. En ik hoop voor ze dat ze net een inschattingsfout maken. Dat zij nog wel een keer door de wien matten. En de skippen erachter net. Maar goed, als local heroes ga ik ervan uit dat ze weten wat ze doorgaan. Ze kennen het wetter hier goed. Ze zullen hier een heel soort. Jouwere gaat nou ik de lange sleet in. Ja, nou hebben we Akram in beeld die nog net zo volle wien had. Terwijl in het vorige shot zeggen we dat de hele mannen wel een beetje op gong krijgt. Die zullen maar hun tweede plak veilig stellen. Jouwere zielt nou de leiders een beetje in. En dan Ljout erachter nou nog maar een heel soort gong. Maar die maakt ik een beetje de wienstilte in. Dus het is nog wel even spannend. Het is vervelend dat je op zo'n skip zit. En je leest daar maar zonder druk in de zuil. Je ging geen kant uit. Maar we zien gewoon Jenne Woord dat ze draaien dan een beetje wien hebben. Dan kun je het heel lang redden. Deze meisting op de steiger. Die ondanks dat ze net zo volle van de wedstrijd jongen hebben. Toch nog even een mooi beeld zo vlak voor de finish. Nou ja, zeker als ze er vlak bij Del gaan. Ze bloeien heel mooi langs die kant. Ja, en nu maakt ze het door de wind. Nu maakt ze het door de wind. Nu gaan ze ervoor. Dus mooi. Ze kon het net langer rekken. Ze had zo lang mogelijk dienen. Kist ik net helemaal die snelheid eruit rennen litten. Want als je stillezen, kun je net meer manoeuvreren. Dus je moet wel mooi een beetje gong door de wind. Dus ik denk dat ze dit heel mooi dienen. Haar zo lang mogelijk die gong erin houden. Krijg voordat je door de wind gaat. Misschien probeer je hem nog een beetje extra gong te maken. Toch een beetje uit te vallen. En dan maar gewoon die hoestag inzetten. En hopen dat je daar een beetje maar snelheid uitkomt. Het zal zeer goed, want dat de skip achter hun echt moeite houden om die hoek te maken. Dus eigenlijk is dit gewoon onbedriegen. Dus je werd de
De man bij de fok die mooi denken, die mooi vieren. Wanneer kan ik die fok vieren litten? Wanneer maak ik hem nog even bezig? Hier een beetje losgitten, zodat er een beetje extra druk in komt. Oh, en ik het helemaal verkeerd. Dus jongens, ze binnen al bij de tonnen. Ze zijn bij de tonnen. Het weer van de Oh, tonnenronding. dan had ze het perfect dien. Dus viert wat ik krijg zo. Helemaal in orde. Ze had fantastisch dien. Ze had in één keer hellen. En dus juist dat de rest dat ik dacht, hè, die gaat nou naar die Walta. De hele mannen. Daarachterom Akrum. En dan de Jouwer en Ljouwert. Ja, en die hebben we hier inderdaad, toch zouden ze dat krijg al, toch behoorlijk dicht bij elkaar in de buurt. Ja. En dan maar Jouwer die op 4e plak start is en Ljouwert op het 10e plak, dan is op dit moment, dan geven we toch even spannendmaatje, Ljouwert virtueel voor de Jouwer. Ja. Ja, want dat zit dicht bij elkaar. Als je Ljouwert zal Akrum net voorbij kennen, liep het mij. Dat verschil is te groot. Nee, en als ik nou op Jouwer zit te zoeken, in dit scenario, zoek ik deze probeer je hem heel heeg te houden. Ziel heel heeg, zodat Ljouwert onder mij valt, smarige wien krijgt. En probeer je het scenario te creëren, de kans is net zo groot, maar probeer je te creëren dat wij wel in één keer die tonnen hellen kunnen en Ljouwert net, dat die nog een keer door de wien maakt. En dan krijg je wat afstand ertussen. Dus normaal sprutsen zoek ze ziel je eigen wedstrijd, doe zo goed mogelijk je best. Nou, als ik op Jouwer zit te zoeken, probeer je deze man zo moeilijk mogelijk te maken. Stuur hem zo heeg mogelijk. Zorg dat ze dus zo volle mogelijk les van mij hebben om maar die meters ertussen te krijgen. Zeggen Willem Zwaar, ik eventjes wiezen en even kniepen met tomme en wiesvinger. Ja. Wat bedoelt er de mooie tekst? Nou, zij ben hier ik heel bewust van. Wat ik hier zei is, dat weet die man natuurlijk Ja, ik. En we tuurlijk. zeggen dat de hele mannen, die helpt het net in één keer. Dus het verschil tussen Jenne Woord en hele mannen weet je nog volle grutter. Maar dat betekent dat er kansjes ontstaan voor de mensen erachter. Want je helpt het net in één keer. Dus heel even een oorleeswijze tussen de adviseur en tussen de skipper Willem. Wanneer is het moment dat we door de wing gaan? Hoe zwaar heeft dat we die aansluiting houden? Want Jouwer wie inderdaad heeg aan het ziel. Dus je komt een beetje in de problemen. Dus de meeste spanning zit hem nou bij plak 4 en 5. Bij het Ljouwert, nevens mij, nou wel. Hoe sta je het? Ja, dus het beste wat er nou voor de Jouwer gebeuren kan, en het liek het, ik haast wel wat te gebeuren, is dat die wien een beetje naar links draait, een beetje verder naar het westen, zodat zij net door de wien hoeven en die toch in één keer helemaal kennen. Dus wat we zien gebeuren met 2 dingen. We zien een scootje, Jouwer, die daar probeert het langs die wal te zien en hem heel heeg houdt, maar ik heel langzaam gaat. En we zien Ljouwert die ervoor kiest om door de wien te gaan. 2 keer door de wien, dat kost een soort meters. Maar hem zal straks wel een beetje gongjank in, want die kan wat leger sturen. Dus. Ja. Maar vooralsnog liek het dat de scootjes, en dat geldt voor Akrum en voor Jouwer, dat die ton in één keer helling in. En dan, hoeveel meters zitten dan tussen Ljouwert en Jouwer? Ja. En hier zien we het in beeld. Dus Ljouwert had al jouw stag makken, Akrum gaat er stag. Hoe 4 zitten zij achter de Jouwer? Die had ervoor gekozen om heel heeg te houden, zo lang mogelijk langs die wal. Die leidt er sowieso nog voor, maar het gaat nou even om de virtuele volgorde. Ja, de afstand tussen de scootjes. Ja, voordat we dan de strijd tussen de Fjouwer en 4 weer oppakken, even alle credits voor deze ploeg. Hè. Net alleen nog Jouwert. Jouwert wie het goed start als eerste zone maar op en de Rieken weer een Rieker. Daar komt hij. Nee, nog net. Juster, fantastisch, van 4 naar 2. En echt in grauw een goede wedstrijd. Er zien een heel min cruiserak van 1 naar Zoon, maar daarna een goede actie van Zoon waarom de treien. Ja, dit is onze klassementsleider naar Jouwert. Steen te wachten. En ze sjoggen naar de wien. De finisher dus voor de wien. Ze ben er ik nog net. Ik dacht dat ze eruit wien, maar ze ben er nog net. Oh, dat wil zijn dat er nog net finishen wordt.
Ja, dit is even een beetje beteasing bij Elkenien. Want we er nou wel of net finishen. Het lijkt erop dat er geen finish is. Dus er wordt nog net finishen. Ze hebben gewoon de lange sleet erbij hellen in de route. En dat betekent dat we hier nou aan een uiterlange sleet toch weer de zone maar gaan. En dan naar de volkensleet daar. Ja, dan hebben wij even het bericht mis dat er een verhoring weer van de baan. Dat jouwt niks, want dan maakt je het gewoon straks dat die finish wegkomt. Weer liekespand. Wat het bloot het feit dat de strijdnoten bij Jouweren en Ljout het meeste is. Maar dat is ik lastig hier op Jennewaard, omdat als je op het wetter zit, ze zeggen steeds het commissieboordje jouwt de route om. Dus net zien naar het startskip, werd noemen ze op stenen, maar bepaalde routes. Nee, gewoon achter die commissieboord om. Dat is de route. Ja. Oké, dus we hoeven net mooi vlaggen of mooi een signaal aan te Jan. Nee. Ja, dan is het dan moeten we volgende keer permanente camera op het commissiebordje gaan. Precies. Dan kunnen we zien waar ze heen gaan. Want anders is het net te volgen wat er gebeurt. Nee. Ja, je ziet wat het is. Zowel de Jouweren als Ljout. Dus Ljout had die aansluiting houden. Het weer wel opvallend. Jouweren die keert voor een hele hege slag. En ik ga al een beetje uit de wandelgang jet. Dat Jouweren behoorlijk heeg rint. Dat wie het commentaar na de wedstrijd op Grauw. En van nou Ljout had ik het bericht dat ze vooral juster ik een heel soort moeite hier met de hichters zou nou dan. Ze hebben wat aanpast, ze hebben een oren fok erop zetten. Maar ze binden nog net helemaal. Ik hier dat net toch. Ik dacht dit is een van de snelste scootjes. Zeker met deze omstandigheden. Echt mooi wat je hem sneur terecht zou. Ja, een van de grootste zuiloppervlaktes. Deze scootjes trouwens. Ja. Maar ze struggelen een beetje met die hichten. En ja, dat is op dit nauwe wetter is dat wel een heel belangrijk wapen. Ja, en dan is het ouwaarts wat er morgen gebeurt op dat gruttere wetter. Als die supersonische zwidden erom komen. Want die hebben ze er nou nog net op. Maar die naaie zwidden, het is de bedoeling nog altijd dat die er morgen wel opkomen. Zien hoe het scootje daar rint. Ja, hier Jennewaard gaat dus nou weer de zone maar op. Is dit... Ja, dan kunnen we weer even langs de beste stuurlui. Hij zit er nog. Dus een volgende tip. Terecht applaus. Maar ze binden er net. Het beruchte steigerke. Nou ja, het beruchte steigerke van de eerste ronde. Ja, maar ik wil van een jerdere editie. Ik heb dat hiertal net in hollen, maar er had al eens een keer een scootje bij op zitten. Een hele steigerke ongord. Ja, ik was zo eerbeeld met het mooi, maar het is toch wel Heerenveen die hier... ja, letterlijk, we zijn het aan het begin van de wedstrijd een situatie Ljout door, maar ze doen het wel. Ja. Onder die beeld zullen we het finishskip lezen. En daar hing het nog net een finishvlag in het wand. Dus we zullen het nog even lekker terug. En met deze snelheden kan het wel eens wat let worden. Maar dat maakt het niks, want het binnen prachtige plaatsjes. Zeker dit soort plaatsjes. Ja, en je zit nog wel wat in, want het wordt licht. Het wordt helemaal licht. Dus we zien hier Lemmer, Ljout. Dat schoot een beetje in elkaar. Dus hier nog wat kansjes ontstaan misschien voor dat hele groepje. Voorlopig is er nog net zo vol aan de hand voor de hele mannen bijvoorbeeld. En voor Akrem. Maar die dreiging die witte wel. Ik denk dat zij er net rauw gaan west weer. En dat dit vol de finish west weer. Want nou wordt het echt nog wel even spannend. En als het zo licht is, dan hoeft er net zo vol te gebeuren. Ja, het grauwste scootje had zich definitief ontdienen van de Langwaard. Die is er voorbij. Het gaat nou het skip daarvoor is gigantisch nog. Maar we zien het hier rechts in beeld. Maar Akrem, Jouweren, Ljout, dat gaat net zo hut. En die mat er nog bij het beruchte stijgerke door die leiden heen. Ja, als je daar even geparkeerd lezen en je komt er maar wat wien van achter. Dan is een gat van 100 meter is ik samen dichtzield. Ja. Zo op een zonnemarkt, geen probleem. Ja, dan wordt het lekker de gonger in. Helemaal dan komt er ik wel met het kit om de nummer 3 of jou 4 of 6 daarachter.
Dat liep het toch weer een beetje in elkaar te scoren. Ja. En dan denken wij misschien van uzelf, Roelof, van goh, wat ben we dom aan de gang. Dat wij denken dat die finish erin komt. Maar zo dom is dat al net. Want ik de SKS tocht zelfs dat de finish erin lag. Die hier dat ik al melden op Twitter, ja op X, moet je het Sint-Wurg zeggen. Maar intussen is dat bericht ik alweer voorthellen. Dus ik bij de organisatie zelfs is wel eens wat betiezing hoe het wel of net finish. Dus ja, we maken u zelf net al te volle onrekening. Je is juist ook heel mooi dat dat commissieboordje voor Jennewoord vat. Ja, hier net, maar ze krijgt dat beeld van Jennewoord. Mooi gat, maar deze nummer 2, de hele mannen. En daarvoor is eerst een lietsboordje. En dat is dus dat commissieboordje dat het paard wiest. Ja, echt de hele man is om het hoekje. Hier hebben we Grauw in beeld. En ja, die zielen toch weer als de absolute topfavoriet. Want ze had zich ondien van Langwaard. Het wordt even voordat die kans kwam. Die had ze creëerd, die had ze pakt. Maar ondertussen is het god wat ze dichtzielt hadden naar de Zuidwesthoeken. Ik volle liedser worden. En mijn Zuidwesthoeken start op 6. En Grauw start op 11. Hier zien we het in beeld. Ja, kunnen we zeggen dat virtueel en dat het nou net het geval is, dan zal dat over een rondje zeker het geval wezen. Dat ze stiekem toch nog weer een plakje oppakken. En ja, ik zeg het nog maar eens. Dat is het gedrag wat je zeggen van een kampioenskoetsje. Die pakken elke keer 1 puntje, 2 puntjes. Dus ik net, zie je een woordjuster van 14 naar 12, fantastisch. Maar het gaat om dat sprokkelen. Het gaat om, kun je van een 6e plakje krijg even een 4 maatje. Kun je van dat 10e plakje krijg even een 6 maatje. En dat telt op door de weken heen. Ja. En dat is, ja, we zeggen het nou al 3 dagen op rij weer. Bloot gewoon de absolute topfavoriet. Ja, en wil dat er in de achterlijn toch wel wat wisselingen plakvoen hebben. En Grauw die echt nog wel stevig op 8 luidt. En ik de Zuidwesthoeken bedriegen, de Zuidwesthoek op Zoon. Op 9 Langwaar, op 10 Snits. Over Huzem, 12 wat zijn. 13, nevens mij. Maar dat moet ik even checken. Drachten. En dan is 14e Heerenveen. Ja. Het laatste wat ik zie, heb je dat zeker het geval. Ja. Akram zie weer maar een mooie gonkje. De zon maar opvatten. En ik denk dat de jouwe nog wel eventjes bedriegen wil, onvallen wil. Ja, ze hoeden net voorbij. Maar ja, als je een kans juggen, dan mag je dat zeker doen. Dan mag je dat doen, want misschien kun je dan de nummer 3 ik nog wel pakken. Ja, in principe is dit groepje voor Ljout redelijk safe natuurlijk. Maar Jouweren en Lemmer die allebei de volle 4e moeten straks. Maar ja, wat we zijn, als er een kans zich voordoet. Maar dit gaat hem net worden. Want dit is, Jouwer is als eerste om dat hoekje, krijgt meer wien. Zullen hem rechtstreeks zielen op de hoeken van de Zonnemar Volkert Sleert. Dus daar is net zoveel rond om in te hellen. Dus waar de voorste scootjes moeite hier om dit in één slag te hellen, is het voor de achterlijn wat makkelijker. Dus de wien is inderdaad een beetje naar links gegaan weer. Keep je verder niks voor, want het is voor de boot nog meer heen hetzelfde. En als Ljout zijn is dit alles wat je dwang kan. Is zo vol mogelijk druk erop zetten. Hopen dat je zo'n beetje zenuwachtig maatje kennen daarvoor. Maar dat is een foutje maatje. Dat is een foutje maatje en dat ze een gatje hier letten. Tot nota hebben we van Jouweren nog net echt zien dat ze de door hier zetten aan de bovenkant. En dan ben je op Ljout slim genoeg om net daar ruimte te creëren wat er net is. Hoor eerst maar die gong. En ging er alleen nog voor dat er echt een kans is. Je wil ik net domme ding doen om het te forceren. Dus je weet, de Jouweren gaat daar straks strak om dat hoekje. Het enige wat zij doen matten is dus strak achterover en probeer die lijn te houden. En net nou in één keer daar prutsen gaan. En want dan krijg je een loefduel. En dan ben je allebei de dupe van. Daar kepen het hier wat voor.
Ik wil benijd hoe ze nou verder gaan. Zullen ze die hele route nou nog een keer van? Ah nee, ze gaan net helemaal de Volkertsleert in. Liek het? Nee. Ze hebben de route hier. Hebben ze wat kwatten. Ik moet eerlijk zeggen dat ik dit wel een bijzondere gong van zaken vind. Dat je, ja, voor de skippers is het blijkbaar duidelijk. Ja, als ze zeggen, ziel maar achter u zo en volg het boosje is net zo moeilijk. Het is voor u hier wat onduidelijk. En voor het publiek ik zelfs. Maar ze gaan dus nou net meer de Volkertsleert in. Ze gaan om de tonnen op een Zonnemar en dan weer om naar de lange sleet. En dan zal dan toch wel die finish erin komen. Maar ik doe niks meer, maar zeker niet te zeggen. Dus dat horen we nog even in het midden. En dat horen we pas te zeggen dat die finishvlaggen er echt in hinget. Ja, nee, we zeggen het hier. Dit is de tonnen B van de banenkaart. Die ronden ze nou oorsom, hoe stuur wordt. Ze zullen hier om, hoe stag gaan. En ik doe het wat te zeggen. Ik vertrouw de kennis van het comité wat we inmiddels hebben. Ze zullen nou nog één keer de lange sleet teruggaan. Nog een keer richting Watten. En dan voor de wien nog een eigen plakje te. Komt een beetje meer wien. Dat is mooi. Ja, en we zien hier uiteraard naar de winnaar. Zeer waarschijnlijk, maar we zien daar ik achter in beeld dat het Grausterscootje inderdaad net alleen nog dat gat dichtzield had. Maar de Zuidwesthoeken die dat nou voor de tweede keer deze wedstrijd, wat mij betreft net wel maakten, die zetten worden doorriepen. Hoe kan het nou in hemelsnaam zijn wijs dat Grauw daar boven de zelf van Zuidwesthoeken zielen kan? Dat mag net kennen. Ze moet langs die man op het stijgerke. Ze moet daar advies vragen, heeg houden. En toch wordt hij door weer hier zetten. En zo komen ze wel heel makkelijk weer een puntje naar voren. En dan zit er misschien nog wel weer meer in. Want dan is het aan een gat tussen Grauw en Lemmer. Waarbij Lemmer op plak 4 start is, Grauw op plak 11. Ja, dan zit er nog wel wat in. Dus ik snap net hoe dit beeld wat we nou zeggen, dit kan net. Dit moet net ontstaan waar ze kunnen. Dus wat er gebeurd is, weet ik net. Maar het is de tweede keer dat Zuidwesthoek eigenlijk de door hier zet voor de orde. Van nou ja, kom maar langs. Ga maar bovenlangs, geen probleem. Oeh, wat hebben we hier mist. Hier had Inge proberen heel strak langs die kant te zien. Oh, dit ziet er heel pijnlijk uit. Dat hoor je net wel. En er moet een heel zoet kracht bij broekt worden om ze weer los te krijgen. Het scootje van Drachten is dit. Oh, die proberen zo lang mogelijk daar heeg te houden. Had hem Hoekstra. Ja. Dat is de eerste grote fout die maakt, denk ik. Ja. Zo'n lijn, een tredjende. Ze kon net een heel soort verliezen, maar toch. Nee, en deze is belangrijk voor het kampioenschap. Hè. We zijn het al. Of je minst niet een favoriet. Misschien twee outsiders wat mij betreft. Maar ja, die puntjes wil je wel pakken. Ja, voor Jenne Wout is dit heerlijk. Dit is nog even een ereroentje. Zeker omdat er ook wat meer wien lieken te staan. Dus we gaan net meer dat zenuwachtige gedoe hier in de hoeken van even stil lezen. Redden we het wel, zuchtje. Nee, ze gaan genoeg gang om hier in één keer die slag te maken. Ja, nou hebben we een herhaling van zetten. Dat bleef cruciaal voor Ljout om te zwaarden dat ze dichtbij genoeg bij Jouweren bleven. En wat kan Jouweren nou doen om iets te forceren? Dat er meer rond tussen komt. Hoe kan ze zwaarden dat zij wel gaan horen, maar dat ze Ljout een beetje ouder remmen kennen? En het antwoord is eigenlijk net zo heel volle. Ging het er weer een bui? Het liep het wel saai, hè? Ik voel het net zezen, maar dat is waarschijnlijk de reden van de wind die we zeggen. Ja. Zeggen. Ach, dit is toch een fantastisch mooi beeld. Ja, de finishvlaggen hingen erin. We doen het nou echt te sezen. We zullen dadelijk finishen. Jennewoud maakt nog naar de tonnen, daaromheen en dan waarom naar haar plakje nummer 1 en dan willen ze afsketten. Nou, dus de finish hing erin. Dat betekent dat de jouwer die we hier zeggen op waai gaat naar die tonnen, weerom en dan naar plakje nummer 4.
om te finishen. Ljouwert met naar plakje nummer 10. Die zal dus nu alle gedachten voor de jouwer afsketten worden. Ja, dit is het boordje, het beruchte boordje. Het beruchte boordje, mooi, dat vlagje, dat blauwe vlagje daar. Commissie staat erop. Dat is het boordje dat ze achterom hadden. Ja, dan kunnen we eigenlijk concluderen dat er best wel een soort scootjes binnen die geen fouten maken. Die gewoon heel netjes shield hebben. En die profiteren van foutjes die op orenplakken wel maken binnen. En dat geldt dan uiteraard voor de eerste treien. Ja, dan wordt dat... geen fouten maken. Vrijwel geen fouten maken. En hetzelfde geldt eigenlijk voor de hele mannen en voor Akram. Maar ik denk dat zowel Jouwer, Ljout als Lemmer eigenlijk alle treien gewoon goed shield hebben. Want er zit net zo volle in. En dat in de kans wat dan voorbij kwam. Maar de Zuidwesthoeker die erdoor hier zetten, die pakken ze. Voor Ljout weer het dan nog even een rondje langer. Grauw die had net zijn volle fout en die had van de kansen profiteerd die ze kregen. En dan binnen maar een peer waarvan ik denk van net helemaal lekker. Dat is natuurlijk Heerenveen dat wat echt wel een slachtoffer van deze dag is. Nou, Zuidwesthoeker hadden we 2 keer in beeld erdoor hier bezetten zien. Onnodig denk ik. Drachten dit foutje krek in de kant. Snits wie ik net helemaal uitzoekend, maar oké. Ja, dat is eigenlijk het eerste wat bij deze wedstrijd een beetje mee opkomt. Een beetje de conclusie die je Loeken kennen. Hier vinden we van het laatste plakje outro dat gedoog van Drachten ze krijgt in de kant. Nou, dan ben je tredjende. En Jenne wordt op waai naar de finish. Ik ren er wel in, hè. Maar dat mag alleen communiceren. En zit er dan, ik toch probeer je nog een beetje spannend te maken, zit er voor Ljout nog meer in het vet? En wat we naar Akram zien. Akram starten op 3, Ljout starten op 10. Ja. De verschillen binnen net zo groot meer. Het vertekent misschien een beetje, maar je ziet weer Jouwer, je Akram daar nog in beeld. Zelfs de hele mannen zit nog in datzelfde shot. Jouwer houdt hem heeg, Ljout houdt hem heeg. Als Jouwer en Ljout genoeg gongmaatjeren, nou, Jouwer er nog het minste hoor, want die gaat dat gotje net zo maar goed maatje, die is op 4 begonnen. Maar voor Ljout zit je misschien nog wel, als ik hem even heel scherp inzet, een tweede plakje in, in de potentie. Nou ja, het verschil helemaal maar helemaal naar 2. Ljout die hoed maar naar 10. Ik weet het net. Ze moet nog naar die tonnentas. Ze moet er nog voor de wien omheen. Er moet nog een hoop gebeuren, maar de afstand is net zo groot meer. Dus hier is echt nog wel wat te helen voor Ljout. Nou, dan is dat de spanning die erin zit. Waar we er als tweede aan sketten. Is dat de hele mannen die in de wedstrijd op het tweede plak loopt? Of is dat misschien wel Ljouwert die in de wedstrijd op het 5e plakje loopt? Dat is de eerste wut, Jenne Wout, dat is duidelijk. Jenne Wout wint de wedstrijd op het eigen wetter. En dat is dan voor Sieberen van ter Wische de eerste keer. Hij is natuurlijk nummer 3 hier skipper. Dus we hebben zo het eerste keer. Maar voor het eerst op eigen wetter winnen, dat is hartstikke mooi. Ja, helemaal niks op auto ding. Nee, en vorig jaar slag het al in net. En eindigde hij op het 9e plakje. En het jaar daarvoor is de wedstrijd hier aanlast. Dus vorig jaar weer de eerste keer dat hij hier SKS-wedstrijd zielde als skipper. En dit is de tweede keer. En toen ik hem van Montjen kwam, toen zei ik van ja, veel nou ik druk. Nou ja, wel wat, want
Na die 2 goede dagen verwacht het men wel wat van hem. Maar hij wie redelijk ontspannen. Ja, hij zei we doen ons best en we zullen het zien. Ja, ik denk dat ze oppassen met die verwachtingen. Dat had helemaal geen zin. Ze zullen boven de oor staan naar Joert. Maar dat, ik zal mij even stilhouden, want dit is het moment waar we al een heel skof naar uitjuggen. We zitten nog even omheen. Hoe groot is mijn voorsprong? Nou, groot genoeg. Kunnen we aanstaan ik de blitzskip zien. Wat er aansketten wordt. Ze beginnen al te klappen op het dek. Niet bij te season, dat is al wel duidelijk. Hoe blij dat ze binnen derde. Op boord bij Jennevoort. Eerste Joert 0,9 punten erbij. Wat voor wedstrijd weer dit? Ja, een hele aparte. Het wie echt heel apart. Het wie vooroplopen en dat wie het enige wat wankel en dat is lukt. En net een beetje, want het gat dat water hield in grutter. Ja, dat zit nou ik, ja. Ik hier een paar keer achterom zien, maar ik kwam even wat dichterbij en toen hier een klapje op de maatje in de fok het sleet. Dat vond je jammer, maar het is goed. Het is slagen. Ja. Het ziet er heel tijd door te komen. Hè? In Grauw al, Veenhoop juist het tweede plak. En nu is het dus een 4 eerste plakje. Hoe viel dat nou? Ja, wel goed. Ik weet het. Het is oors op dit wetter als een grote wedstrijd, maar het zit er 100% bij en het is machtig. En de loting natuurlijk hebben we juist zelf aan de goede kant van de finishwekker hier na een fitje start noemen. En nou hield maar het eerste plakje, je kan het eigenlijk alleen maar volhouden. En dat is gelukkig lukt, dus ben je hartstikke blij mee. Heeft ik een beetje de lijstjes bij die in de hollen van wanneer Jennevoort voor het laatst woen het op eigen thuiswetter? Nee, ik weet dat het met Gerard is, maar wanneer weet ik niet. 2015. Dus het is precies 10 letter. Dan sto je hier op die eigen thuiswetter geweest. Ja, dat is precies het 10 letter inderdaad. Dat is wel mooi. Hoe heeft je zielt, mooi publiek om die heen? Is dat dan extra bemoedigend? Even de langs Peter. Hoe de maar even. Trouw de oerlijkrieten. Ja, hier is nog al hier omhelzingen en er wordt klapt. En er wordt natuurlijk ondertussen ik nog gewoon troost hield. Want je bent al hier boten en ik eilandjes, we hebben nog omheen water. Dus ze ben hier ik nog druk waande om een beetje te zien. De scoort wordt al bij binnen hellen. En dan even een ereroentje, Sibren, hoe die thuiswetter? Ja, even een rondje. Je leest zelf wel een beetje en je vindt de oerlijkrieten lekker naar huis. Lekker. En dan even er lekker van genieten en goed vieren. Even genieten en dan nog 8 wedstrijden. Zo, hey, zet hem op en geniet er al je van, hè, meestal hier aan boord. Hè. Ja, en wil zat Maaike praten, mooi die verschrikkelijk blijde skipper Siberen van de Wisga. Ja, we nog eens kort dat Silva de hele mannen wezen. Dan is de hele mannen als tweede eindigen. Ja, we komen toch weer binnenbang in dezelfde situatie als Juster. Dat we moeite hebben om van nou uw positie te zien wie er wint. Want volgens mij is dit heel spannend. Wat dat de nummer 3 Akram of de nummer 3 Ljout wezen zal. Ja, Weddenschot, dat is Scott op Scott. Dus dat zie je het heel dicht bij elkaar. Ja, en dat... En nog hier. Ja, en dat verklaart het precies. Dat binnen 3 finishes binnen 10 seconden. Wij hopen zo snel mogelijk uitsluitsel Jan te kennen wat er de volgorde is. Ik denk dat dat er voor Ljout heel goed uitziet. We moeten misschien even naar de reacties zien van de man on boord van de scootjes. Ja, ze zult zelf maar ze weet het zelf nee, net, ze denk het ik. zelf Nee, dat is toch wel heel spietig. Dat zou het mooi wezen als we zulke moderne technieken hier, dat we dat mooie AI of wat ik maar zien laten kennen. Nou, dat is misschien wel eens iets om nooit te denken. Want je wil ik net aan het eind van de wedstrijd mooie vraagtekens zitten van hey, wie had er nou eigenlijk gewonnen? Nou, dat weten we, dat is hartstikke duidelijk. Maar ja, je wil eigenlijk natuurlijk aan het eind van de wedstrijd zeggen kennen, jongens, dit is de uitslag. Misschien binnen nog protesten, dat ga je dan wel bij zien. Maar
Ja, aan de andere kant, het er ik een beetje bij. Hè. Dit is het mooie van de tradities van het starten op nummer en de latting en het snelle wetter. En, ja, we moeten het maar gewoon omarmen en dan weten wij net wie woon had. We weten wel wie de goede wedstrijd Wij beschild jaren had. nood van onze redactie in Ljouwert dat Ljouwert tweede is. Ja, toch wel. Dus die winnen Dus wel tegen nog bij. Ljouwert toch naar het tweede plakje. De hele mannen treden, Akrum vierde en de Jouwer vijfde. Dat is wat de SKS op Twitter zet. Ja, dan mogen we alvast concluderen dat dat een hele aardige revanche is van een van de kampioenskandidaten. Just de 14e. Mooi een goede vijfde plak als startpositie. En Joert beginnen vanuit het ziende plak. Tweede finishje, maar deze wedstrijd, maar zo weinig inhaalmogelijkheden, is wel echt heel sterk, hè? Dat is heel knap. Ja. Dat is heel knap. Voor dat eerste hoekje een paar plakjes en dan nou volgens weer op tiert. Maar ja, dat is de regel. Dat telt ik mooi. Dus ik geloof dat is ze het nou zelfs in de gaten krijgen, want de handen die komen omheen. Daar op het scootje van Ljouwert. Maar nee, ze zijn nog altijd een beetje in vertwijfeling. Het is natuurlijk raar dat je zorgt dat je wat lijntje vierde, vijfde. En dat je dan zegt, nee, je met tweede worden. Dan zoek ik denken van ja, Is dat wel zo? minder drinken vriend, want dat gaat net goed bij. Maar ja, het is wat het is, 30 meter tussen alle scootjes. En dan het verschil tussen startplakje 2 of startplakje 10. Ja, 8 plakken, dat is nogal wat. Dat is het. 200 meter is een heel eind. Dat is een heel soort, ja. En het finishen gaat intussen terug. We moeten echt afwachten wat de SKS terughoudt aan uitslag voordat we dat hier melden kunnen. Want we willen ik net verkeerde dingen vertellen. Maar dat Ljouwert hier tweede worden is, nou ja, dat is... Krijg als Jenne Woord, juster. Van 14 naar 2 is van 10 naar 2 is ik een geweldige prestatie. En daar zullen ze verschrikkelijk blij mee wezen. Zeker na die dag van juster. Ja, hier hebben we Jereveen in beeld. Dat is een plak. We mogen behoorlijke zekerheid zeggen kennen dat ze net tevreden wezen zullen. Maar dat ging al mis bij dat allereerste stijgerke. En daar had geen kans meer in zitten. Nee. Ik denk wel dat Grauw nog een plakje pakt had ten opzichte van de Zuidwesthoeken. Dus dat Grauw hier weer hele goede zaken doet. Uiteindelijk beginnen op Alve en ik denk eindigen op Zoon. Dus de voorlopige conclusie is dat zowel Grauw als Jenne Woord natuurlijk, maar ook Jouweren heel goed van deze eerste 3 wedstrijden nou komen. En mooi een goed gevoel mooi naar hen nooit gruttere wetters, dat ze dat zo mooi zeggen, Geensil. Ja. De SKS die twittert trouwens ik dat het de uitslag onder voorbehoud is. Want ik zei het net helemaal goed, Schenken. Dus wij horen nog even een slag om mijn eren. Maar we hebben ontnota staan 1 januari. Dat is wel heel duidelijk. 1 januari. We tinken Ljouwer 2, hele mooie treien, Akrum Fjouwer en de Jouwer 5. En het laatste plakje dat is verdrachten. Die gaat nou pas de lange sleet in. Ja, dus hoe het alles tussen 1 en 14 correct zit, dat melden we letter. Duidelijk is dat Jenne Woord de eerste is. Dat Drachten de eerste is. En waarschijnlijk Ljouwert tweede. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranje Woud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja, misschien moet ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. Ken je hem zo? Het grootste e-bike center van Noord-Nederland. En net alleen nog in naaien fietsen. Nee, maar ik in tweedehands.
opknapt. Mijn volledige garage. Dus best wel aan het doen zijn van juist een baarlijk mooie naaien of tweedehands opgeknapte fiets. Mijn garage komt de e-bike Friesland in Frencher aan het James Wattstraat nummer 2. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice man. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Sieberen van Terwisga wint op zijn eigen thuiswetter. Hij wint de tweede wedstrijd van de SKS 2024. En Age Veldboom, waar is die feesthoed? Ja, wat een feest. Wat een feest voor Jennewaard. We zitten hier beneden in het skip en we jaren ze boeten door, juichen. En we jaren zelfs al die toeters van die skippen. Jennewaard wint op eigen thuis. Hoe is dat? Ja, we zitten ook beneden, dat zei je al. Maar ja, vanwege de Rijn. Ja. Oors willen we het wel terwierd. Er kwam krek een dikke bui hoor, maar dat let hen op het dek niks. Dat jouwt niks. Ze hebben feest op het dek van Jennewaard. Zij is het. En hij hier natuurlijk een favoriete rol, want hij mocht als eerste starten. Ja. En we wisten echt van, nou ja, ze hebben de gong te pakken daar bij Jennewaard. Want hebben we juist direct zien op een veenhoop. Maar hoe lastig is dat? Want ik kan me wel indenken, het is zenuwslopend. Ja, want krek in het begin zie je een geweldige start. Want zie je 12 seconden jeder het zeil omheen dan nummer 2. Ik had klokt. 12 seconden? 12 seconden jeder hier in zijde gaffel in top. En toen begon te klokken. En toen weer je helemaal 12 seconden later. Dus toen weer je al aardig aan je voet. Nou, zo ik zei ze Agen, die orenskoetjes, kom op jongens. Even een beetje trainen. Daar kerst op trainen. Ja, toch. Trainen. Maar goed, toen verdikken en toen kreeg die weer even een zuchtje wien. Ik zeg, verdorie, nou rennen ze hier en word ik nog op een kont. Maar, nou ja. Maar nog even hoe de tuur omheen is dan, Jennewaard gewoon supersnel? Of is de hele mannen vreselijk traag? Nee, Jennewaard is supersnel. Want in de hele riegel weer er net in die hem lieke snel omheen hier. Dus, nou, dat is het eerste compliment aan de jongens van... Van Jennewaard. Ja. Van Jennewaard. Nou, Jennewaard een prachtige race. En ze binnen nou dus no ek. Want we hebben een voorlopig tussenklassement. Want ja, we hebben de voorlopige uitslag hier op Jennewaard. Even op kaart, jongens. Jennewaard finisht hier dus als eerste. Maar Sieberen van Terwisga op zijn eigen thuiswetter. Var Ljouwert. Ja. Echt heel erg knap. Dan op het derde plak de hele mannen. Var Akkerum en dan de Jouwer. En onderaan op de tweede kaart is het Drachten en Hielndol onderaan is het... Nee, oorsom. Eerst Jereveen en dan Drachten. Dat is de uitslag onder voorbehoud, want het is altijd een beetje lastig hier. Hè? Ja, het is heel lastig. En ja, zelfs dat Gjalt en Maaike zich ik nog verzint hier. En die zeiden, oh, nou hebben we de finish. Nee, toen moesten ze eerst nog om die tonnen en toen nog een roensje dwan. Dus, nou, het wie sowieso een beetje natuurlijk, toch, die finish? Het wie chaos. Nee, zo moest het net zeggen. Want als je het van de mond precies goed uitlijnt, dan gaan we nog één keer om die tonnen. Ja, maar waar wij toch Geertje en Rolf Bouwmeester, die tochten ek van. We beginnen op de finish al. Ja. En toen moest er nog een rondje komen. Nou, zolang de wedstrijdboord net onjouwt dat er finishen wordt, dan wordt er net finishen. En nou, dat is van een mooi zijn op de route bespreken. Ja, maar de SKS twitteren zelfs ek van jongens, de finish luidt erin. Nou ja, goed, dan had hij... Ik vind Agen even een kritische kanttekening. Clear, oké, dan moet het nog duidelijk. Eigenlijk, Arjen, ik dacht dat de finish was. Ja, toch? Wij alle jaar. Oké. Maar goed, de skippers net. Nee, die wisten van we moeten achter die wedstrijdboord aan, de wedstrijdcommissie. En die houdt om nog een slag om die tonnen. Nog een keer over de zone maar heen en weer. En toen kwam het precies uit dat ze het 4 uur finishen. Ja, uiteindelijk wie het gewoon een ereronde
van 2 uren lang van Siebert de Wisga. Ja, en toch, aan het eind van de volkensleert, toen kregen ze de wien voor de kop en hij zakte helemaal af en ze kwamen helemaal naar het bakbord bij de Bjemkes. Weer een slag hoe dwers en ik denk, oh jongens, komt dit wel goed. Dus het is net volledig onbedreigd. Nee, er kwam toch ik nog weer, maar die draaiende wien, ik kan het die chin zitten en ik kan ze zo weer bij die wijzen. Ja, toch wel heel, ja, maar had je die zin? Nou, Grauw, dat wie eigenlijk de grote concurrent. Als Grauw een paar plakjes opschiet. Dan wie en zij nog altijd gewoon klassementsleider. Ja, dan hier Grauw, en wat heeft Grauw een werkhand om bijvoorbeeld Langwaar voorbij te komen. Het dwormen. En toen links probeerde het voorbij. Toen rechts. Ze had benedenwiens en boppenwiens bezieken. En ze ben er net voorbij. Ja, op het lijst. Ja, op het lijst. Maar ja, dat is natuurlijk het probleem van het snelle wetter. Je komt gewoon, je chinstander heel dreig voorbij. Ja, en die chinstander moet dan een foutje maken. En als dat gebeurt, dat zegt in het begin al een peer. Daar weer Lemmerik bij. En die zitten helemaal op het droogte. En in de leiden, die moesten op lijst de vaarboom erbij pakken om zichzelf van de kant te drukken. Maar die lagen helemaal stil in de modder. Ja. Nou weten we dus dat in het klassement, nog maar 3 wedstrijden, dat mag we er wel even bij zeggen. We zitten nog helemaal in het begin van het kampioenschap. Maar eerlijk is eerlijk, Jennewoord is de klassementsleider. Nou is het natuurlijk wel een belangrijke vraag. Wat kan Jennewoord aanstaan op het grote wetter? Morgen zitten we op een Snitsemar. Ja, nou dan moet ze goed starten. Maar kan ze dat? Ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk kennen die jongens Peter Toering zitten. Vies het mijn twijfel, vies het vervelend, hè? nee, natuurlijk. Elke keer kan een foutje maken. En die oren ben ik hartstikke goed. Dat wist gewoon. En als je wat goed bij de les is. En ze zullen net gelijk nog een keer een eerste plakje pakken. Maar al komen ze maar egaal mooi bij de eerste 4 of 5. Nou, dat zou toch geweldig wezen. Zij is het. Ik een hele knappe prestatie trouwens van Ljouwert, maar we even nemen. Hè. Ja. Die komen van plak 10 aan en zielen nou naar plak 2. Dat is een mooie revanche ten opzichte van Juster. Absoluut. Wat ze Juster helemaal achterom bedaren, nou dat was niet Ljouwert waardig. Nee, en die rol van Ljouwert van Juster, die had Jereveen nou moeiteloos aan. En dat snapte ik net. Dat snapte ik werkelijk net. Verdikke Jereveen die... En Drachten trouwens ik. Ja, die ziet op een gegeven moment helemaal vast. Die wisten even net waar het ontjip te zien. Nee, toch? Nee, daar had ik gelijk in. Maar je hebt toch pijlers? Ja, maar dat komt, Arjen, dat is hier Sam moddergroen. Dan peilt er wel, maar dan peilt er in hele slappe groen. En dan denkt er, nou, ik ga je geen boeien, maar het schip wil net varen in die slappe veengroen. Dat zoeg het onder het schip vast. En dan gaan meerdere skippers jongen dat ik denk, oh jongen, dat moest net wijzen, dat moest net wijzen. En dan zielden ze erheen en dan zeggen ze de gang eruit gaan en langzaamaan. En dat er dan ik nog te weinig wien weer, en dat hebben een paar keer hand. Nou, lijn die skippen haast stil. Ja, ach Arie, jongen, ik zou haast zeggen, hinze daar maar als adviseur. Nee, maar ik ken hier en derde plakjes werd je net wijzen matten. Precies. Nou goed, we hebben al toch wel een hele leuke wedstrijd. Ik dacht eerst, het komt moeizaam op gong, maar uiteindelijk ziet het toch nog wel, ziet nog genoeg verhaal niet. Ja, in het begin zei ze toch het wordt een saaie wedstrijd. Dat zei ik, ja. Ja. Nou, dat kon ik net goed hebben, want ik vond wel leuke dingetjes in zitten. Zeker. En ja, dat weet je van Jennewoord. Vooral als de wien inkakt. Maar toen die wien er weer bij kwam, onder die bui, en die draaide ik een hele hoeken, nou, dan zit er wel een soort muziek in het feest. Goed zo. Wij zullen aanstaan nog een podcast opnemen. Dat doen we ook mooi Geertje er nog bij, in dezezelfde studio. Okay. Dan de podcast Oh, wat ten klapper. Die is dan ook weer te zien van Jelve 8 van de Joen op de social media kanalen bij Omroep Friesland, ook op YouTube en op alle andere kanalen. Spotify komt die ook nog op de vastkien. Dus dat is zullen we aanstaan nog opnemen. Morgen dan ben we vanzelfs in Terhenne op het Guttewetter bij de Snitsemar en de CBCN. Wat Siebert van de Wisga ken op een Snitsemar. Want hij gaat in elk geval aan zijn opbed in de wetenschap dat hij toch de klassementsleider is na 3 wedstrijden van het SKS kampioenschap 2024. Age, tegen dank. Dat is de analist Wijze Woerdest. Dank je. En graag de volgende keer aanstaan dus nog bij de podcast over wat te klapper. En Sjenjo, zeg ik, ont morgen, ont dan. Dag.
Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Deze dierenarts daartussen? Nee, wij hebben de indruk van niet. Dat zij zich niet direct in de vervuilde omgeving bevond. Maar goed, daar moest ze zich natuurlijk wel doorheen bewegen om het huis in en uit te kunnen. Ja, omdat in het huis ook dieren waren. Ja, precies. Het kan